Fjouweren van harte welkom bij deze livestream van het Haardklasse Keertsen hier in dit prachtige plak in de gemeente Waardhoeken. We zitten op 14 dagen voor de PC. Dat is altijd al een beetje bijzonder voor deze partij. Maar deze partij, de Haardklasse Vrije Formatiepartij van Minneskeer, zal nog wat bijzonderder karakter krijgen. Omdat de man wat je known als joggen, dat is Teerke Triemstra, Joert de eerste positie oernimmer in het klassement van alle tijden bij de KNKB. Je ziet de Hornem heen van zijn maat, zijn echte maat. Dat is al zo'n tredje hier, Gert-Anne van der Bos. En de situatie is lieke helder als gecompliceerd, zo ik ga zeggen willen. Teerke Triemstra die mat hier een premie heli in Minneskeer. Dan had hij er 2 punten bij. Hij zit 1 punt achter op Piet Jetse Faber. 8,84 om 8,84. En als hij dat redt, dan is hij de man van het eeuwige puntenklassement. We lezen de line waarom. Nou, ik krabbel een 33 hier te bek. 8 september 1990. Het is dan in Achlem op een sneunte middag, 3 minuten hoef jouwen, dat Teerke Triemstra of Piet Jetse Faber het klassement oerneemt, de eerste plak van de Grutte Lange Hotse Skuul. Ik wie erbij en dit maakt het moment misschien nog wel bijzonderder. Had je weten, en we moeten reuze oppassen hier achter het perk, dat die kanonskoels van Gert-Anne van der Bos u net rijdt ziet. Het is een zitbal trouwens. Het is een bijzonder moment om dan dit echt weer mooi te zien. Dat geldt ook voor uw co-commentator. Hij is statisticus, hij is historicus. Als er iemand is die het alles weet van het Keertsen, is het Jan Braaksma. Maar Jan, ik kan mij net herinneren dat je op 8 september 1990 in Achlem was. Nee, dat wie ik net, want ik werk voor hem en dat nam ik heel serieus. Dus ik wie op een studio. En ik denk dat ik het werk keers verder in Achlem te wijzen. En sneu wie ik er altijd. Dus doe ik. Ja, dat heeft me wel spieten, maar ja goed, zulke dingen gebeuren. En daarom ben ik heel blij dat ik er nou bij ben. Aan teken, ik neem het niet kon, erin slagen om nummer 1 te winnen. Want ik heb jaren en jaren schreeuwen. Er zal nooit weer in komen die Piet Jetse Faber verbetert. Ja, en Teerke had u eventjes in geheim verklapt dat dat nou precies de triggerwest is, die worden van mij om er wel voor te gaan. Ja, dat vind ik geweldig. Dat vind ik geweldig. Dat kun je zien wat je uitheiling in keer in die en die ik voor de Leeuwarden kranten schreef, het klassement alle tijden. En de oren hebben we vaak een jongen van 10 keer, dit wordt nooit weer verbeterd. Nee. En dan is het nou 19 juli 2023 en zal dat record verbeteren worden. Dat mag duidelijk wezen, maar de vraag is of het goed gebeurt. Nou, we nemen hier mee op reis toch een keertspartij met 8 toeren hier in Minneskeer. De vrouw die keert hier trouwens ook. Het is altijd een drukte van belang op deze prachtige keertsarena in Minneskeer. En wij zorgen goed er ondertussen in de partij tussen Gert-Anne van der Bos, Teerke Triemstra en Erwin Sielstra. Zijn Matten Bergsma, Kees van der Schoot en Hendrik Koolstra. Twaggeliek onder de Telegraaf hing het, een opslagmister van Gert-Anne van der Bos, een zitbal van diezelfde opslagger en 2 keertsen. En dat betekent dat nou de opslagpartij de perkpartij wordt en dat Hendrik Koolstra de bal dadelijk naar het perk brengen mij. Dat het plakje genomen wordt door Teerke Triemstra en Erwin Sielstra. En dan zullen er weer punten onder de Telegraaf komen. Hij zit er klaar voor, Hendrik Koolstra, en daar komt hij al mooi zien in. Brengt die bal boeten en dat betekent 4-2 in het voordeel van het parcours van Gert-Anne van der Bos. En dan mooi Matten Bergsma. Hij keert hier een thuiswedstrijd. Dat doet Hendrik Koolstra trouwens ook. Het binnen beide Minneskeersters. Ze kennen elkaar heel goed. Ze wonen de Boenspartij dit hier verzels. Dat is helemaal prachtig. Maar Jacob Wassenaar nog, de oude krijger Jacob Wassenaar. Ook een Minneskeerster die hier aanwezig is op het keertsveld. En die zucht nou goed zien dwarsgenoot. Matten Bergsma de bal naar het perk te brengen. Omdat op die tweede keers die net al te grut is. Maar we zullen eerst eens even zien wat Matten Bergsma doet. Farin Beteken, die rekt het hem aardig. Ja, en dan is het Kees van der Schoor die net bij die bal kan. En dat betekent dat er een 6-2 voorsprong komt voor het parcours van Gert-Anne van der Bos in het eerste. Toch belangrijk, dat eerste. Ja. Zeker voor dit parcours, Jan. Hè? Ja, zeker, want het is net de eerste de beste wedstrijd in keers. Matten het de aardiger te pakken heeft, dan hij slaat nou plat op. En een beetje minder op hechten dan de orenkeersen. Dan het teken dan wel eens wat moeite mee. Maar 6-2, dat is dat jouwt vertrouwen. De eerste zitbal van Gert-Anne ik. Dat is nou die is weg. Hoe Erwin deze bal voorslaat. Dat, ik zal het even opschrijven, dat is dan net ik vertel dat het een boppenslag is van Erwin Sielstra, die het eerste bordje dan toch vrij vlot binnen witte herrin. En ja,
We hebben ongelooflijk soort partijen jongen, van dit betoer. En we hebben soms wonderbaarlijke achterstanden. Jongen. We hebben ook rites jongen, dat ze altijd achterkomen in dingen van de partij. En net Leon, dat de gier dat ze de PC winnen en dan is in Zuid-Beren. Maar 4 om in de raad en een betoer werd ze vaak met 2 vingers in de neus van winnen. Dat wie hetzelfde gebeurt. Ik op een Rengersdag hier in zijn prachtig blokje. Nou, toen zei ik al ik zei nou, dit kan het meisje en ze staan in de finale. En ze kregen niet een bordje. Het wie al 4-0 en toen gingen ze vaak nog nooit verdienen. Ik denk nou, wat dit er nog is, ik weet het net. Maar toch hier ik het vertrouwen in. Toen dacht ik zei naar de jongens toen we het Zuid-Beren kwam, ik zei, Jim winnen de PC. en dat gebeurde ik. En vooral... Nou ja, ik heb bloot het volhouden dat Gert Anne de man wie, maar dat doet niks te zaken. In de finale, ik toen in delen. Ja, dus ik zei, delen kon net verliezen, maar gewoon wel de bietenbult op. Ja, dat wie de eerste PC die zei Keertsen met Erwin Sielstra. En met hem neem ik toch even een man die het, nou ja, zo liek het, en dat baseer ik net al in op deze prachtige boppenslag die pleert overigens. Die liek het de vorm eindelijk te pakken te houden. Al die seizoenen dat Erwin bij Van der Bos in Triemstra keert, is er wel iets, blessure, wat leed aan de voeten, het schouder, de liesk. Er is heel vaak wat. En dan komt dat heel sterk eens op gang. Krijgt op het moment dat je denkt, Mat, het jongens van der Bos in Triemstra net eens even om haar heen zien, dan liet hij hem toch weer zien. En dat is wat er nou op dit Zuid-Ek onderhoorn is met Erwin Sielstra. Hij was koning van de PC, doet ze die machine en wist hem te winnen. Dat wie het hier dat Jesse Steenstra zijn hier, ik ben ergens oorzinnen. En nou pakt hij maar een prima slag daar ook nog een keer komt te lezen op de middenlijn. Kees van der Schoort staat daar keurig te retourneren. En dat betekent dat er weer wisselen werk in en dat er weer punten onder de Telegraaf komen zullen. Ja, als je zoekt naar het betoer van Bergsma, het is gerenommeerd, het is sterk, het is krachtig. Maar met het verlies van Dylan Drent is er wel de leider is voort. De Dylan wie een man die houden zowel Matten als Hendrik scherp. En dat die er op zijn eigen hazer manier altijd moest stevig en voor de rest kon hij er aardig de gang in houden. En dat missen ze. Ik zei dan altijd, Hendrik en Matten ben te aardig. Ik ben gewoon te aardig voor dit werk soms. Ze kunnen geweldig keertsen, maar ze zouden wat meer klootzak wijzen maken. En dan kon je verder. Je maar zat Gert aan die had dat voelen, dat oneindige. Ja, dit is een zitbal van Erwin Sielstra. Hendrik Kooster liet hem vallen, maar de keurmeester zocht het wijs, namelijk dat die bal in is. Ik kan er nooit zo dicht op een achterlijn zitten. Ja, het is al iets aan. Ja, de vinger is maar tegen oog. Het is genoeg. Ja, tegen oog. Ja, en dat betekent dat de eerste keer is van het parcours van Gert Anne van der Bos. Een eerste vastsprong, een skinne fjouwer vastsprong. Je mag zeggen dat ze de gang raar in hebben. Dat het een knappe pikstart is voor het parcours van der Bos, Triemstra en Sielstra. Er is een tweede keer. Ik heb hem omskreun. Hij was returneerd vanuit de boppen terug Kees van der Schoort. Leidt ter hichte van de middenlijn en die wordt 0 opslaan terug Gert Anne van der Bos. En dan komt er weer zo'n vreselijke kanonskogel en die stuit op de prop. Dan hebben we geen discussie voor of net voor, ja? Nee, dat zorg ik nou voor het eerst. Maar al die partijen die ik jongen dat een keertje een bal op een prop slaat. Dat is vrij uniek. Ja. Dus zie je het maar eens. Dat is, ja, het zou wel krijgen net zo. Nee. Dat betekent dat er toch nog weer wat libben zit in dit eerste hek voor het parcours van Bergsma van der Schoot in Koostra. Toch die curieuze opslagbal van Gert Anne van der Bos. De keertsen binnen het veld uit. De staan is een eerst vastsprong van Gert Anne van der Bos. Machimaat een fjouwer twaalf vastsprong. En Gert Anne van der Bos maar op een de bal naar het perk te brengen. Erwin Sielstra in het middenveld en Teke Triemstra als vertrouwd op de boppen. Daar komt die bal voor in bij Kees van der Schoot. Ja, zitbal. Het is een zitbal. Ze draaien gewoon, ze draaien die voor het lief. Hè. Het is een ingewikkeld probleem om deze bal te slaan. Ja, nee, dat is, ik verbaas me erover dat hij mooi zo'n kwart onloopt. En zo'n lietse beweging van de honger saffers verschrikkelijk soort gang in die bal krijgen. Het is dat ik die stopwatch net maar hier zie ik ze weten wel dat hij 100 kilometer rondje. Dat die Chris. Maar die mijn broer altijd en dan zou de Chris hier op 100 kilometer. Nou, ik denk dat hij dat ik zit. Het is 6-2 in een eerst voor Gert Anne van der Bos. Komt hij weer als je nog vraagt, ja, weer een zitbal. Ja, hij is verwoestend, kunnen we constateren. En dat betekent dat de beide botsies in deze partij, de beide eerste botsies, via 6-2 naar het parcours van Gert Anne van der Bos gaan.
Ja, en dan heeft ze toch de zaak, de tent stevig onder druk, of net al? Ja, als je teken, die just van Erwin. Erwin die start echt heel goed. Ik kijk horenpartijen jongen dat in Haas, daar sta ik bij. Thuis. Oh jongen, wat dit nou wat burger met. En nou in de concentratie, het mes is dwars in de bek, zeg ik altijd. En de valt je wat te winnen. En ze ben gewoon, die rekt hier lekker trouwens, Koolstra. Ja, die wordt even lekker rekken, want die draait hem keurig naar de rechterhand aan. En dan is het instappen goed, het voetenwerk is oké. En dan tik je die bal boppen. Prima boppenslag van Hendrik Koolstra, die dus in dit eerst nou de vastsprong nemen. Ja, het is net altijd merken, CCK maar, en zo is het ook. En dus moet Van der Bos op een ei opslaan. Een speelvastsprong en een skinnertwa achternal in de partijtje in de patoel van Martin Bergsma. En Van der Bos, die bleef toen de opslag. Het werd even een beetje een one-man show, maar daar ben ik wel een beetje van hem wend. Hij is wel vaker, maar je ziet een Rietegiet lang onder de opslag. Die Rietegiet valt nou mooi, in een opslag missen en dan is er weer een zitbal. Ja, er is niks in te doen. Je staat er een beetje machteloos bij. En ja, je ziet hier natuurlijk Kees van der Schoot die wel wat problemen heeft met de snelheid in die bal. Ja, natuurlijk. Als hij er een heel tijd uitwest, het went om dit kanonnenwerk weerstand te bieden. Maar Doe en ik ben hier request dat Gert Anne in het patoel van Rensje Pieter en Hans Wassenaar een keertje wien. En toen stierde haast 19 ballen naar een opslag en toen weer 30 in de eerste en sidegelijk. Ja. En toen zijn we kan het miszien. En toen gaan we het gewoon op die stand gaan we het mis. Ja. En dat kan dus ik. Uiteindelijk waren de 4 wisselingen sidegelijk en toen verleren de die partijen. Het koer veilig net mis, maar gewoon wel mis. Ja, dus constateren we dat wij maar wat bij de feiten houden. Dan is er wel de voorsprong van een spul. En Gert-Anne van der Bos die moet weer opslaan. Komt de wet dus wat heel tussenin. Ja, die kind nog krek pak worden. Maar de meeste moeite voor Hendrik Koolstra. Dan komt er een lietskeertje te lezen. Ja, dat biedt dan sowieso ook wel weer perspectief voor de perkpartij dadelijk die dan weer die keers passeren had. Wat is hij, een meter of 12, daar houdt het wel zo'n beetje bij op. Gert-Anne van der Bos er even bij om hem oormerken te laten door de oormerker die er nou aankomt. Ja, die kant maar uit, dan is het oké. Wij moeten zeker echt wel eventjes vertellen. Het is natuurlijk een bijzondere dag. Je kent zo'n puntenklassement Helly. Je kunt nog zo stoïcijns wezen, je kunt nog zo goed wezen. Dit is wel wat er aan druk boven hangt. Ja, natuurlijk. Ik denk dat het teken dit al de hele tijd, de hele familie, heel Sint-Jacob, die had het door het verbetering van het record. En het is natuurlijk ontzettend uniek. En dat is, ik zei het, wanneer gebeurt het nou? Nou, is 1 keer in de 3e jaar. Ja. Nou, het is kijk als een naaie voetballer, Cruijff. Wanneer komt er weer over Cruijff? Nou, daar moeten we nog altijd op wachten. Er zijn keertsen dat heeft voor wat. Het is net samen met Krekkelijk, de voorzitter van de PC. We winnen er altijd maar beelds mee en die kan nooit voort. Nou, en Sint-Wurgen gaat het wat sneller. Maar de voorzitters. Maar het is nog niet gezegd, ik vind het een geweldige dag. Je vergeet het nooit weer. Als we oud en gries ben wel een beetje. En dan hebben we het er nog wel eens over. Wist maar wel. Ja, in die leeftijd zitten we nou al. Ja, zeker. Daarom denk ik, we hekken het doen, maar zo is het. Ja. Ik ben heel wies dat ik dit mooi maak. Het mooie ervan is dat wij beide dan nog wel herinneringen hebben aan Hotse Skul natuurlijk, die we bij de keertjes hebben. Die namen in 1962 het puntenklassement, de leadership in het puntenklassement, oer van Teer de Zielstra. Ja, en dan komt er die bal. Ja, die komt wat heel tussenin. Dan moet Erwin Zielstra die bal slaan. Teken doet voort, maar die slacht hij hem liek in de bek van Koolstra. En dat betekent dat lietse keertje wat ik beschreven heb, wel pakt wordt terug op het toer van Martin Bergsma terug. Ja, prima opslagwerk, ik trouwens, ja, maar ik zei ze. En dat betekent dat het nou 4-2 is in het vaardiel van Martin Bergsma en die in dit eerste. En je zoon, ik zei ze, volle je bijbleef als zoon je dit bordje pakken, Martin. Hendrik Koolstra, maar de tweede keer verdienen niet. Die wat matig retourneerd werd terug Erwin Zielstra. We zullen zien wat die doch brengt. Voor niet betekent. Teken eronder, maar er net goed onder. En dan kind er op een ei heel simpel keert weer terug per toer van Martin Bergsma. Waar is het? Hendrik Koolstra die het even verzwargt. En nu is het zoiets wat van de overkant. Ja, en nu is het weer brotten om te proberen toch in de eerste te blijven. En feitelijk, feitelijk zouden ze nou even er in hoe heen tellen moeten. En dan wordt het moeilijker voor matten. En dan is het gelijk, dan kent alle kanten uit. Martin Bergsma. Martin Bergsma zal die bal eerst opslaan moeten. De bemoedigende woorden van Teerke in de richting van Erwin Zielstra. Maar Martin Bergsma is een man die een opslag had die het verrassen kan. We zullen het zien, want hij komt Martin Marcinoor in.
Brengt hem voor in bij Teken. Die krim eronder komen. Ja. Die leidt hem wel achter het kleedje. Ja, dat is mooi hè. Correct op tijd. Correct op het tiet eronder. Prima voetenwerk. Ik weet dat voetstappen naar die linkerkant op het moment dat die bal dan toch nog een beetje daar wat hing in bloed. Prima bopslag van Teke Trienstra. Dat maakt het 6 fjouwer. Precies, zo is het. Ondertussen joggen wij maar een beetje links ergens naar de orenpartij. Menno van Swieten, Gabriel van Popta en Pieter-Jan Leijenaar. Sint Corné Tuninga, Bouke Dijkstra, Jelmer Miedema. Het is daar een spul van het betoel van Menno van Swieten. Wij hier als een beetje beoordeeld dat wel eens de zinstander weer een keer in de tweede omloop. En daar liep het er op. Teken slacht een keert. Er is nog wat bijzonders onderhoorn bij deze partij. Want ja, de grootste fans van Teken die wennen aan het Oost-Indië is een Jabek. En dat ben ik in Huid en Mem. En natuurlijk is zij alle partijen weer on jarenlang vanaf het moment dat hij een liedjonkje weer met Teken te keertsen. En krijgt op deze dag dat Teken dit bijzondere record vestigen wat je in Huid Reinder in het ziekenhuis in Leiden. Hij had hartklachten, die had hij al langer, die worden even opportun. Hij het hartklasse keertsen in Heerenveen, is hij afviert met de ambulance, er moet een operatie plakt vinden. En hij wil graag dat dat in Leiden gebeuren zo, omdat hij daar een professor had die hem alles vaker geholpen had. Dat is honoreerd, dat fysiek. En uitrekken op het dag dat die operatie plak vindt, is Reinder Trienstra de huid van Teken geweldig. En dat is een geweldige zitbal van Gert-Anne van het Bos. En toen hebben we maar even een berichtje gestuurd van, nou ja, zet de televisie on, zet de computer on. En dan kist die zoon in alle gevallen een keertje zien. Wij weten dat de operatie dien is, dat hij waarom is op de kamer. Dus wij hebben goede hoop dat het al hier goed slag is. Vanaf dit plak zeggen wij uiteraard sterkte en een protte wilskrijft van Reinder Trienstra daar in het ziekenhuis in Leiden. Bert Vree, zijn vrouw ik is, Teken zijn mem. En dan is het zoals gelijk. Ja. En dan is het zoals gelijk en dan ga je het eerst toch nog beet. En als dit nou verzilveren we terug Gert-Anne van der Bos, dan doen ze ongelooflijk goede zaken. We zullen het zien. Kees van der Schoot nou achterin, Kootstra voorin. Onder de opslag Gert-Anne van der Bos. Een spul voor en zoals gelijk naar zoals 2 te staan. Hij breidt er tussenin. Ja, kan hij nog maar een doek. Kan Kees van der Schoot die bal nog krijgen, maar hij wie prima op. Hij eigenlijk een volstrekt goede tussenin zijn. Ja, heel goed. En dan kan derde keer noteerd worden. Dus 6-2 nog net verleen, dat zei ik Nee, al. Een boppenslag en een zitbal en dan ben we weer helemaal Dan ben je er weer bij, ja. We moeten even wachten op de orde partij, want we hebben het een keer verdienen, maar die bal die zielt een heel eind boeten. Ik had net het idee dat het betoel van Swieten een probleem met het zinstander krijgen zal. Dus mocht het betoel van Teken Trienstra die eerste omloop terugkomen, dan is Menno van Swieten, Maigabe van Popta en Pieter-Jan Leijenaar de zinstander op de tweede list. Wij joggen naar de Telegraaf. Is Jorre Hingen een spul in het vaardiel van Gert-Anne van der Bos en Sais Geliek. En een Lietse Keerts in een opslagbal van Marten Bergsma. Brengt hem voor in Beteken, ja die is weg. Ja. Die is weg. Ja. Want die bal die is net heel heeg, maar die heeft nog hichten op het moment dat hij ter hichte van de opslag is. Ter hichte van Marten. Ja, en dan gaat hij nog wat omheen. En dan weet je, dit is net te houden. En wat ik zei is, Martie, die jongens van der Bos, Trienstra en Sielstra, een superieur indruk. Ja, zeker. Maar als ik dan de woorden nog in de kop heb van Pieter Helfer, die zei, een Lietse Keerts, Jan, een Lietse Keerts die het nooit naar de vriendje. Hij zei, die wie groot ben, maar Sjouke Helfer, een van de grootste keerts kreeg die in Friesland ooit gewoon had. Hij zei, had ik dat dier, aan Besjouke weer, dan zei dat nou niet door het slaantje van die hartjes. En Doe en ik weten, nou in de spanning, nou in de druk raar. Ja, is een zitbal. Nou een zitbal. En dan, dat is meestal de reactie. En ingeslagen te let, even dan. Ja, eens, vanuit het perspectief van Marten Bergs, misschien wil je dat zeker zo. Kijk het idee dat Teken even toch dat hij aan de linkerkant van een boeten gaat, zodat hij daar maar even de slag net aanmaken. En dan is Erwin vervolgens echt kansleers. Nou ja, hoe dan ook. De eerste 2 punten in dit eerst binnen van het betoel van Marten Bergsma, Kees van der Schoot en Hendrik Kootstra. En dan is er eindelijk enig slaggeweld aan de kant van het betoel van Corné Tuninga. Dat die Jelmer Miedema een boppenslag had, had ik het goed zien. En dan komt er een bordje te hingen en is het terspul om het eerst. Teken Trienstra krijgt die bal. Jongen, wat heeft die bal aan alle machtige gang. En dan komt er een handsietje in om van Mattenberg. Maar die dingen, die vleer, deze vleer naar Gudder als een opslagbal van Gert-Anne van der Bos, volgens mij. Ja, die rekken er prachtig. Dikke keerts. Op het treien eerst en voor en een skinner 2 achter.
er wordt wat lacherig die hier in het perk voor is. Ja, ik kan me voorstellen dat de ontspanning er nou wel in komt. Oh, hij krijgt hem op een beullig zo tegen. Ja, dan is het een 12 voor het Parcours van de Bos. Ja, van de Hoorn op een beullig. Dat wie voor is wat breekt te zijn. Maar goed, het is twageliek. En een mooi Maartenberg. En is hij nog net verlost van zijn opslagtaken. Nou, ja, maar Stuits is best van Erwin. Ja, hij wie goed op, ja. Heel plat van in, teken koe er niks mee. Maar Erwin die maakt het er mooi het Stuitsje een hele dikke keer zo. Die ter hekte van het opslagvak zo'n beetje Dellijn wit het witte blokje. En daar heb je dan maar weer stiepen aan als opslager. En zo is het hier in punten gelijk in deze eerste partij in Minneskeer. Trijers in eerste in het vadio van Gert-Anne van der Bos, Teken Triemstra en Erwin Sielstra. 3 minuten zo teken. Nee, dan toch de zinstander of het naaste lezende partij doet toch even niks. Dan kunnen we de vriend en dan kan Hendrik Koolstra de bal naar het perk te brengen. Voorin betekent mooi op Hichten. Ja, mooi op Hichten. Mooi op Hichten. Ja. En dan leidt hij achter het kleedje. Ja. Ja, en zo zit het ongelooflijk mooi, maar we constateren van het parcours van Gert-Anne van der Bos. Die de druk enorm op het shuttle zetten bij de zinstanders. En eigenlijk foutleers keert ze, want er is wat minder west 2 boetenslagjes van der Bos. Ja, 12 van Bos en voor de rest het draaienbokken van Teken, 12 van Erwin, 4 zitbaan van en November dikke keert. Nou, met wat liedser maken nog. Ja, terug, heel beetje liedser. Terug Koolstra. Maar als je het shirt wat ik zie, dan denk ik, nou, daar zit ik net zo volle spirit in. Als ik met een bergsmarintje en ja... het vuur wat in het oorparcours zit, het mes zie ik altijd tussen de tosken, dat zie ik meer bij Gert-Anne van der Bos. Dat heb ik wel zo oorsjongen. En nou, het is nou krijgt het jitterom. Het viert van alles. Erwin is goed bij de les, Gert-Anne is goed bij de les en Teken natuurlijk ook. Ja, dat maakt het dan wel het verschil. Het is hoe je de stingen. Ja, ze staan er. Dat is duidelijk. We wachten even op een opslagbal van Pieter-Jan Leijenaar in het Orenperk. Die komt achterin bij Jelmer Miedema. Dan kan daar nog keert weer eens der een keert. Dan kan het even een beetje vrijmaken worden. Ja, en dan kan er opslaan worden in deze partij. Het is Treien omeneerd en Fjouwertwa in het vadio van Gert-Anne van der Bos. Daar lezen 2 keertsen. Die eerste is vrij behoorlijk. Je weet wel, die maakt Stuitsie van Erwin Sielstra. Daarachter in het veld richten van de opslaglijn. En diezelfde Erwin Sielstra met de bal opslaan. Komt er aardig tussenin, maar Kees kan even rikken. Wordt dit de eerste boppenslag van Kees van der Schoot? Ja, dit wordt de eerste boppenslag van Kees van der Schoot. Nou ja, dat is toch fijn. Even die een rijtje. Kees van der Schoot is natuurlijk een bijzonder man op de keertzilver. Het is een prachtige man, vind ik eerlijk zijn. Hij rekken verelen op een famke uit Brazilië. En waardoor je uit je verelen binnen, dan zeg je kom maar on famke. En zo had hij een skoft in Brazilië zitten. Dat giert ten koste van zijn keerscarrière. Maar ja, dan valt dus Dylan Drent toch even definitief uit. Even in veel zin in Fransje. Maar duidelijk, dat koer net meer. En zo komt Kees van der Schoot bij dit parcours als de echte vervanger, zeg maar. Nou, dan moet hij de PC ik mooi keersen. Hij neemt bij de opslag van Gert-Anne van der Bos plak in het achterperk. En daar komt Van der Bos Machinoren. Ja, die gaat een gewindboeten, zo ik ga zeggen. Ja, scoort er verkeerd dan. Scoort hij helemaal brik om. En dat betekent dat het parcours van Mattenberg toch een saai vastprogramma had. En dan mag Gert-Anne van der Bos weer opslaan. 3 keer eerst voor, 6 fjouwer achter. Het eerst is nog net verkeerd. Wij weten dat. Benammen van het vorige eerst, toen zien ze 6-2 achter. Van der Bos, machine in. Oh, bliksem. Die komt er niet in zo'n perk daar. Ja, dat ken ik. Dit mag we missen nemen. Ja. Oké, maar niettemin. Het zet wel eventjes zaken in het goede perspectief. Ja. Want je weet, als je ze ervoor houden,
dan heb je Dan heb je minder feitelijk al moeite. direct winst. Maar dat is eigenlijk de essentie van iedere sport. Hoe minder flaters dat je maatje, hoe groter de kans is om te winnen. En bij het keersen vertaalt hem dat ogenblikkelijk in punten. Gert-Anne van der Bos, het wie zien vierde opslagmeester. Hij mooi weg en brengt hem nou heeg bij Hendrik Koostra. Is dat stuitje goed van Erwin? Ja, ik denk het wel. Hè? Ja, Sipke Hiemstra, de skietsjochter. Liet hem ook daar onmerken, werd Koostra de voertje deelt zet. En dat is dus een liedje. Goed begin. Goed begin. Ja, prima begin. En dan kan er weer wisselen worden in het perk, want er slaagt Erwin Sielstra op. Dan gaat Kees van der Scoort voorin en Hendrik Koostra achterin. Steeds maar de basisopstelling in het perk van dit betoer. Even een wachtje op de andere kant en dan keren we terug. Eén keertje. Geen punten. 3 om hier vastsprong voor de betoer van Gert-Anne van der Bos. Opslag is van Erwin Sielstra. Voorin bij Kees van der Scoort. Draait wat van een vaai. Maar kinderen keert ze maatje. Nou, je houdt weer perspectief voor het trio van de Bos. Het is net een hele dikke keertshek. Draaide wat Frankfurt. Shake hands. Van der Bos en Sielstra. En daar teken Trimstra. Ja, het joggen, het is toch echt wel een fenomeen, Jan. Ik zit nou naar hem te zijn, volstrekt afgetraind. Ja. Ziekte van Bechterew, leven op medicijnen en een verstandige voeding. Trainen. En dan keer je dus komen wat hij komt. Het is een bijzonder verhaal eigenlijk. Ja, het is een. Nou, maak het nooit weer mooi. Dat ben ik wel van hoe het zo. Ik zal net zeggen dat er ooit weer in je komt die het heen komt, maar het is een fenomeen. En ik heb Roel Hoekstra keerstation toen 43 jaar weer een internaat naar de Koningsprijs kreeg. Die kreeg ik omdat er uit internaat kwam. Maar dit is gewoon een man die, zoals wij dan zeggen, die hoeft niet op te horen. Die kan er best, kan er wel 2 jaar maken. Ja, hij passeert overigens nou echt bij alle gemak de eerste keer. Dat betekent dat de eerste 2 punten ook weer van zijn Petour winnen. Ja, dat is een dingetje voor zelfs. Van had je nou dat record helje, je keert ze dit seizoen uit. Dan zou het samen zijn. Ze kunnen dat tegen opnieuw 100 punten komen. Ja, hij is in totaliteit 41 hellen, hij heeft er al 24. Nou ja, en dan kun je ophouden. Maar nee, dat is niet aan orde bij Teken. Maar sure, dat hoeft ik niet, want sure, dat is het mooie van Gert toe. Zo, hé, dat is knap. Maar je stuit een geweldige bal en dan wordt hij van de keer spak. Nou, maar dit is het punt. Dit zijn de punten van Erwin, hoor. Ja, dit is Erwin. Jongen, die er nog echt van een groen of visket zo'n beetje bij de stuit. En dan die gangen nog in weer te krijgen. Prima fieldopstelling, ik trouwens aan de kant van Van der Bos. Wat en Teken gaat aan het leidend voor de keers. En dat, timmer die maar even behulpzaam op de schouders. Want dit is echt een prima bal van Erwin Sielstra. En zet je toch de chinstander maar sokken slagen. Ja, die komen mentaal ook binnen, hè. Dan denk je, verdorie, sla ik op zak goed op. Ja. Ben ik Teken voorbij. Zit er achterin nog in dit soort kunstjes begint u te hellen. Bal komt voorin bij Teken. Die komt net echt lekker los. Nee, Teken kan hem krijgt net dat Koostra daar goed werk docht in het tussenspel. Heel iets keerts kanaal. En dat is in het voordeel van de Petour van Martin Bergsma. Ja, we gaan zo pas door het Teken van Jen 40. Erwin is nummer 22. Hoe had hij zo'n wezen? En dat is het voorbij wijs weer. En hij is nog in de kracht van zijn leven. Hij maakt veilig hier 28, dan is hij veilig op zijn allerbest. Nou, en Gert-Anne zit ik net een gram te volgen. Nou, en die hebben de leefde en de willen helemaal weer omvoelen. Die is hartstikke op het niveau zat bij hem zeggen toen met Daniel en Teken keersten. Dus deze mensen kunnen dan helemaal mooi. Ja, Gert-Anne is 34 hier ondertussen. Maar dat is maar een getal, zal ik maar zeggen. Hendrik Koostra, balafslag, die komt net 4 nog. Bij Erwin Sielstra, dan Kees van der Schoot. Ja, dan stuit hij echt nog verkeerd, stuit hij van de linkerhoorn. Dat zie je dan altijd weer beleven. Het zit echt even net, maar het is inherent aan het verin van de partijen. Ja, dit is ze het recht weer goed bij de straat pakt. De misses van ze een tik voortdoen, een boppenslager en 2 misses. Dus dan werd er zaak weer in op scherp zet. Doe en ik zullen nooit zo praten in het veld, never. Ik net dat het misjit, nooit. En dat is hun kracht. Ze bloeden in leeuwen. Ze bloeden altijd in leeuwen. Het kan altijd nog. En dat maakt het toch tot het Petour wat het nou is. Ja.
geloof in eigen kunnen en een geweldige mentaliteit. En het zal wel eens broezen in het lief, Ja. maar de rust wordt uitstraald. Hè? Dat is Ja. natuurlijk ook wel essentieel. Nou, dit hele Lietse keertje, ja, die maat van de Bos er maar even verdienen. Dat lijkt het mij een handig idee. Draai om hier, Skinnefjouwer, heel iets keertje, Peermeterkes, Zielstra en Triemstra, beide voor de keers. Gaat allemaal de opslagbal. Ja, achter. turbo. Oh, jongens. Jongen. Ja, Helm op. fantastisch opslaan trouwens. Ja, achter Kees van der Schoot. En dan zit er gang in, maar dan daalt hij toch op tijd om net kweer te wezen. En zo is het een frustrerende bezigheid voor Ja. het instappen, moet ik zeggen. Hè. Dat Zeg is, maar, wij zitten nooit achter de krieten. En dat is nou het voordeel dat we de jongens af zitten. Het is wel opletten, want ik hou de bal stief in de gaten. Maar het is wonderbaarlijk. Het is geweldig. ja. Ja, zoveel partijen, jongen, ringt hij van had zijn spul, ringt hij groot, neemt ze maar Sjouke de Boer, die zegt omgekomen. Nou, daar komt die jongen. Ja. Erwin Zielstra met die bal voorin op Kees van der Schoot. Die gaat wel heeg, maar net 4. Maar we constateren. Nee, Nee, dat trekken. Dat is net 4. Kaas niet voorbij, de afval? Nee, toch? Nee. Keer is net voorbij. Ik krijg een hoorn van Jacob Wassenaar, wat ik leuk vind. Ik heb hem correct nog neemt als Dus het bordje toch? winnaar van de Bondspartij. Een skinnersize, Ja. de keert net voorbij. En dat betekent 4 Romeinien voor het parcours van Gert-Ander van der Bos, Dirk Triemstra en Erwin Zielstra. We kunnen constateren dat in de dag dat de jacht voltooid worden had op Piet Jetse Faber, de zaken in de eerste omloop voorspoedig verrinnen. Ja. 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 Je hebt coach en dan heeft hij dan toch een keerslezen. En dat is op zichzelf alweer een voordeel. Want dan weet je dat die vliegende opslag van het Bos eventjes elimineerd is. Ja, mooie keertjes, zei het Koolstrijk. Dan kun je het maar eens wijzen, denk ik. En hoe een hoorkant kiest je dat de man weer van zijn spul weer omkomt tot 2 eerste gelijk. Ja, daar is het 2 is gelijk. Moest dat er even aan refereert. Want voordat we Van Swieten al in de volgende ronde zetten, maar we het wel Want dat is de altijd feit linker maar zo. wat volgen lijkt het mij. Ja. Erwin Zielstra slacht op. Brengt hem diep achterin bij Hendrik Koolstra. Die is te mooi voor Koolstra, want die kent er zelfs wel boven. Ja, die Ja, verdwijnt je. mooie bal. Prima, even instappen. En dan weet je het, daar gaat hij. Ja, is er wie echt wat aan de mooie kant, moet ik zeggen. Nou, dan mag Erwin weg. 4 om hier voor, Skinner 2 achter. Ja, plat voorin maar. Bij Ja. Kees van der Schoor, die draait kweer, denk ik. Nee, Nee, krek krek net. Nee, draait krek net 2. Nou, dan is het een keertje. Dan is het een tweede keertje. Nou, dan lezen we de 2 keertjes. Die, nou, Die bent er predicaat dik net echt Nee, verzinnen. nee. Maar het raak wordt opkomen, Ja, wordt dan dan maar was dat Samperk. toch weer het soort opslagers. Ja. Ja, dan is het kwijt. Ja, Erwin die is op en uit heel goed. Die had nog 2 boppen en 1 zetbal en net 1 in de ruit. Nee. Dus hoeveel opslagen hebben ze zien? Nou, ze hebben 3 zien. Van Inge van op de opslag van Hendrik van Gert-Anne en die hoort 2 op de opslag van. Dus hij heeft 2 opslagen zien, maar dat is het generaal heel best. De want kom on. De eerste keer leidt, nou pak een beetje ter hichte van de middenlijn ongeveer. Het is van hier achteruit, ja, daar leidt hij ongeveer een meter ervoor. Daar Nou, die zit zie het, je wel in de komen. die zal wel naar achteren gaan, denk Ja. ik. Koostra die moet de bal opslaan. Dan komt hij, ja. Nee, Teken rikt, maar rekt Teken terecht. Ja, Teken Ja, rikt terecht. terecht. Ja. Ja, ik ben hem kwijt. Wat tegen het? Zie Teken vier het. Jongen. En de lach is breed hè, op het Ja, gezicht ja. van Teken. De ontspanning is echt opmerkelijk, vind ik. Hè? Want Net een leeuwen. dat hing er toch wat boven je, hè? Ja, het is net een leeuwen. Als volger en een liefhebber door ik haast tegen dit ding is dicht. En dan check naar deze jongens dan denk ik, oh god. Ja, het is zoals Juster, ik had het horen hebben hoe ze komen binnen en alles. Ja, nou, hoe dieper als erin komt, hoe bijzonder dat. Ja, buiten. hoe bijzonder het is. Jouw twa. Dat is zo. En ik zie er nog in haas uitvallen en toen met schouder. Ja,
grote paniek bij de familie en net niet hoe het zeiden. Nou, ik kreeg toch Bouke, zijn broer, bij de kladden. Ik zei, dat moest mij vertellen. Geen donder, maar het weten. Nou, zei ik, denk, oh jezus. Ja. En dat de PC, wist wel. Dat weer de Jacob inleiding van het zwartste uur van zijn carrière Ja. in 2014. Ja. Natuurlijk ben ik mislukking geweest dat zij het Real Madrid werden van Sint-Jacob, maar Rutmer en Rinse Pieter. Ja. Ja, hij zag Dat, er wel een dikke keert van je. Ze liet ik niks. Ze liet er niks amper zitten. wat zitten. Nee, hè? niks. Hier een keer even Marten, hier de bal. Ja, nou, Marten heeft dus in je zitbal. Ja. En dat is dan ik. Ja. Het is alles wat ik jongen heb, dan zei je wel al. Klaas Verviering wie een kanjer. En Wiep wie een kanjer. Ik heb Reni Kuper naar Keerstation, maar het is appels met paren vergeleken. Ja. Ik ken het. Dit is wat het keerspel op dit stuit is. En daarin is hij de matador, kunnen we constateren. Ja. En over een lange reeks van jaren. In 2000 pakte hij zijn eerste punt in de haatklasse op een PC notabene. Die draait wel heel raar. Oh, dat draait pakt dat hij- ding alle kanten. Pakt hij even beet. Ja. Maar René Jansen en Henkie Vlietstra. Ja, zo Hè? nou wie hij al hier in die tijd weer voorbij kwam, dat was net wel. En hij bloot de keertser. En dat is. Ik zie hij keerst in hier in 2000 ook met Simon Minnesma. En toen keerste hij nou keerste de zoon van Simon Minnesma. Ja. Dus die heeft er al hier Rick. overleefd. Ja, Hè, dus ja, dat is groot. 1990 zou ik hem de Freulen winnen. Dat moest feitelijk net, want dat Belsum het betere repertoire. Maar Ja. hij won hem wel 4 wisselijke 5 jaar. ja, dat klopt. Dat die een dramatische dag trouwens voor de Belsumers. Ja, die keers werd net passeerd denk ik, hè? Nee. Ja, jongens, naar de lichaamstaal Ja, ook, dus- van met name Kees van der Schoot nou even. Ja, het hoofdje, de holle gaat hem leeg. De schoudertjes, die zak je wat. En ja, wat maakt hij dan aan de kant van? Het is alweer een size in het vadie van de parcours van Gert-Arne van der Bos. De keert zijn size in 30 minuten. Ja. En je zit op het punt om 4 om hier te worden. Het is ongekend hoe dit oppakt wordt. Want het is altijd lastig om te beoordelen, is die zinstander nog min? Of ben je zelf zo goed? Nee, nou, Er zit altijd wel enig verband in. Ja, natuurlijk. Ik vind ze dan wel goed. Ja, ze zijn hartstikke goed. Net omdat de Oranje Brigade is, ze zijn gewoon goed. En zij vjochtjes iets onbekends, of net onbekend, maar ze denken, jee, wat. Maar ze zijn Sjen. Ja, Maar zit ze zijn Sjen. Pak hem Ja, ik zit hem ook in. Zitbal van Gert-Arne van der Bos. op 8-12. Ja, echt. Ja, we kennen net Oorzezen als superieur gekaast. Ja, Superieur keerst. ja, absoluut. Werkelijk. Weinig fouten. Prachtige boppenslagen. Ja, zonder zitbal. Zonder zitbal van Gert-Arne. Attent in het spul. Met zelfvertrouwen keert ze. Geen spoor van nervositeit. Van, Nee. oh, daar hing het een Nee. record boven Nee. de hollen. Niks. Tja, het begon even anders. Gert-Anne zijn eerste bal die sweepte aan die kant eruit. En Ja. daarna had hij hem direct herpakt. Zonder zitbal en jouw boeten. En nou ja, hij het vertrouwen. Je denkt dan op zo'n moment al even dat je dat joggen aan het bolzwart scenario Ja. van een Perlieke Verlien. Toen het teken wel, oh jong, dat hij hem wel vergriemen moet. Ja. Wat toen makken van de bot er ik helemaal net niet al van. liefdadig iets uit de coach. Ik zei nee, dat Nee. snap ik. Maar ja, dat biedt toen ik zei, wie 25 keer in de saai, zei hier fjouwen eruit. Toen zei ik, maar je daar zal steeds bij saai 2 nog erg maar even. Dat doe je niet. Nee, dat kan het. Nou, en Bal komt voorin bij Hendrik Kootstra. Die maakt er een hele dikke beste- keer van. ja, Ja, best maar ja, keer. net wappen. Even een beetje, nou ja, in het badmintonzoen je ziet een overshoulderslag. Ja. Maar dat Ja. is dit ongeveer, hè? ja. Hij bloot nog steen, ook bloot Erwin Hij bloot op Erwin Eksteen Ja. al voorin. Ja. Dat jouw tong dat Kees net in de rol is. Nee, is net in de rol. En ik gun het hem toch wel, die van der Schoot. Want het Ja. is toch wel weer een fijne lood onderkeerd stand, vind ik. Ja, hè? Dat is, zeker. Maar het zei ik altijd hoe zijn cijfers. Hij heeft nog maar zo'n keer woen. Zolang het er mooi doet. Zo'n wedstrijd woen in de hardkost. Dat is natuurlijk helemaal niks.
En dan denk ik van Thomas van Zuiden, die is ophouden. 5 keer winnen, maar waarom de twakke PC, zelfs Koning, de Aardehouw, Haas en Dokken. En het aparte is ik nog, en elke keer weer teken erbij. Ja, dat PC klopt. twakken van teken Ja, winnen. klopt. De Aardehouw winnen moet teken. Ja. Haas winnen van teken en Dokken winnen moet teken. Ja. We betenkst het. Ja, het is wonderbaarlijke statistieken die er dan voor. Maar het teken het neerslijst om van die PC was hoor. Ja, maar ja, ik zie Wat vaak toen ze in tolven. Gert-Aan Asto en Daniel 10% beter zijn dan hier in die wedstrijd met 2 vingers in de neus doen. Ja. Fjouwer min cycling, Gert-Aan slaat op René aan, maar hier, als ik er hoe nooit denk, zo er 100 keer nog slaan, hier hem nooit rekken. En nou slaat hem boven, dat is 4 meer. En dat is mooi de nog. magie. In die partij echt nog alve boppen slagen Ja. van teken trouwens. Hoe is Ja. het? Het is een wonderbaarlijke statistiek ging het erg vers. Maar je verliest de PC wel. Hendrik Koostra die slacht de bal op en die verrast Erwin Zielstra daar in het achterperk. Wat Ja, een Bas. prima wijze. Keurig opslaan. Troch Hendrik Koostra. Dan steer je, ja, dan wil je hem te plak zetten. Dat is achterin. Dan kom je even een tikje om bij die voorinse. Ze nou liet ik er eens wat druk op zetten. Dus even zien wat die dwart. Zelfvertrouwen is net grut. Maar dan is het toch Koostra die het zijn klas even zelf. Ik ben vanzelf geen pannenkoeken, zo is het ook net. Dus ze staan wel achter Ja. 4 meer. Dat Ja, is ja. wel een feit. En Ja, er moet nog heel wat gebeuren dus dan voor moet je er wel drie heel, komen. ja, dan moet er heel wat gebeuren, ja. Ja. Wij wachten even op die andere partij. Daar is het ondertussen 3-2 in het vadiel van het parcours van Corné Tuninga, Bouke Dijkstra en Jelmer Minema. Zijn Menno van Swiet en Gabel van Pop en Pieter Jan Leijnaar. Dat krijgt een kentering. Nou, is ik dan net definitief, maar toch. Maarten Bergsman slaagt de bal op en teken die veegt er nog eens door de boven. Plof, plof. Ja, Ja, en dan ik werk op militie keert. en wel een politiekeert, ja. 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 Ze tot net wel op zit zin, maar ik ben in Belsum en dan jouw eerst ik zou ik men of verschiet met opslaan en ik Jenna zei net nooit tegen. Net nooit tegen. En weet er zijn, nee, tuurlijk niet. Maar hij jet wel net tegen. En hij is boven, hè. Hij is boven. Maarten Bergsma. Twakkelijk, Vivo meer achter voor zijn parcours. Bal komt voor in beteken. Ja, weg hoor. Ah, Het koer wil gewoon als je nou erin. Ja, dit is een machtsvertoon weet je als zinstander werkelijk helemaal wanhopig van Ja, wordt. je bent er gek van. Je wil die bal wel Je opfretten. bent wel opvreten, want ja, hij stapt eronder. Het ben ik net hele rare bal, maar ik zei zo is het echt net. Maar toch, het gemak. Waar mij het gebeurt. Het vertrouwen. Dat voetenwerk er goed Ja. onderstappen. Stapje links, stapje rechts, stapje Teken in. is een klasse beter als een huizen. En dat weer er al aardig. je boeten? Nou, als het gebeurt, je. Size. Ja, dit is van je machine. Wat deden we nog heen? Size 2, ja. Size 2, ja. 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 Nou, bobbeslag. Ja, nee, Ja, maar ja, deze, dat feels. Oh, dit is, wij moeten straks zeker even met uw camera naar links zwenken, want daar is hier een groep band, hop, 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 teken. U schuit, nou, ik kan het net heel goed lezen, maar dat doen we straks. Eerst even dit mij pakken. Bal zit, Nee. ja. Is het tweede stuit, is het net tweede stuit? Skietsjochter die informeert bij Nee, de Klaas karmaster. Anne. En dat is Klaas-Anne Terpstra. PC-winnaar van jongetje 94. En 2000. mijn Gert, mijn, ja, Klaas Berg en mijn Berk in Bout van der Woud. En Van der Woud. En in 2000 werd Klaas-Anne Terpstra koning van de Ja. PC. En Klaas Toen hadden die- Berkenpas heeft dus Vrienden Wieke op de 50-plus bondspartij nog verteld dat hij daar nog wel eens zwittend van wekker wordt. Ja, dat weet ik zeer oneerlijk en ik weet erop heel betrouwbaar en ik zal het nooit naar boeten brengen af hier Klaasberg nou nog keert altijd hier er nooit koning worden, want de commissie wie is zeer fan van Klaas Anne. Dus dat kon net. Maar dat jouwt niet. Dat is het verdikt wat ik heb op de PC. Ja, Dus oké. dat laten we eens dat het is. Veel meer, 6-2. We gaan even waarom naar deze partij. Want Klaas-Anne die staat keurig op een voorlinie, maar Gert-Anne die moet opslaan. En dat docht hij bij Goedemorgen. in die zwarte onderhoorsqueer. Nou ja, ik zou Verwoestend. zeggen verwoestende partij van het parcours van Teke Triemstra. En die krijgen de lokweensken. Stap 1 is set. Nog 1 omloop is Teke Triemstra verwijderen van het eerste plak in het klassement van alle tijden. Nog 1 omloop winnen. En dan is hij er hop hop huid. Teke slacht
bovenop. Nou, ik kan dat goed lezen, want het is nou voort daar. Ja, daar zit goed Dirk. Die bandjes binnen, maar nou heeft het spandoekje op rommen. Nou, clear. Het is een toos. Zo'n, het zingen zit van zo'n... Analyseren met Jan. Wat hebben we jongen? Nou, geweldig Gert-Anne. Zo'n zitbal, fjouw eruit. Zij pakken 1, 2, 3, fjouw keer op 6, 2 het bordje. Wat vooral de partij op het slot gooit, dat dit de bopperslag van Teek op het spul en 6 gelijk naar 6, 2 achter. Ja. Ik denk dat dat het breekpunt is in deze partij, dat het geloof wat er misschien nog wie bij het parcours van Bergsma toen helemaal de bietenbult opging. En dat juist dan maar de volgende eerste 8-0. Hendrik keert net voorbij en 6-2 Gerrit aan de weer een zitbal. En na die geweldige bopperslag van Teken, zijn zonde in deze partij mist Matten. Maar voor de tweede keer, ja, maar daar zie je het niks in. Daar zie je geen leeuwen in. En dan die laatste bal, voor de sterke strik is een kweerslag. De enigste in deze partij was heel apart, hè, maar niet een kweerslag. En dan kun je zien dat zij het perk helemaal de baas winnen. Ik Erwin, net in de ruut, zitbal en achterin betrouwbaar. 2 boppen, maar heel betrouwbaar. Dan soort van zit kan het met je in je hoed. Wij moeten dat afwachten. Ja. Want wij krijgen in het perk werd teken maximaat een keer zat je matten maximaat een nog. Het orenparcours dat 3 vrije formatiepartijen wisten winnen dit seizoen. Dat die eens op regen trouwens, dat wie wel heel knap. De Ronriep, Stiens, Sint-Jabek, die pakten ze achter elkaar. Er kwamen nog wat premies bij en zij binnen zelfs mij het parcours van Teken Triemstra. Het succesvolste parcours in de vrije formatie. Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra, Hans Wassenaar, want daar heb ik het toer. Zij wat keert ze nou, het zijn Remmelt Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolsma. Die hier op de list, op mijn list zit, gewoon vermeld zit als Evert Pieter. Daar wie ik geen plak meer voor de achternaam. Nee, die hebben ze vergeten. Ja, die hebben ze vergeten. Ja. Maar ja, maakt niet uit. Nee, listen nooit die punten bij elkaar horen. Het is wat. Ja. Oh, het is moeilijk. voordat je het wist, vloog de bietenbult op. Als je nog een voorspelling loslitten op het verein van deze partij, dan komt tot een finale Teken Triemstraatje en Tjesse Steenstra in de Ja. Ja, het is, had ik zorgen, dan moet vooral had mij nog verswieten dat winnen wil, dan moet het al even beter worden, want dan kunnen ze het examen verliezen. Het is nog 3 steeds, ja, het is 3 eerst een gelijk daar, ja. En ik nog 4-2 achter. Het Dus is wat een boekelpartijtje, had ik het zo uit het linker erghoekje wat bezoen af. Ja, en dus zo goed je het net te winnen, maar als Teken 2 punten krijgt, dan is het verdikter. Ja, het is natuurlijk wil je de partij winnen. Teken wil alles winnen. Een keertje, een sporter wil altijd alles winnen. Ja. Maar ik kan me zo voorstellen dat je op een dag is onvoorstelbaar tevreden met een mooie premie. Ja, dat hoe je net, dat is, daar valt er wat van hem af. Nou, en dan in Dakken maar even Mathiesse en René de Haan, Gert Aan en Gert Aan, hè? En Hendrik. Nou, dat is de finale. Dat is de finale in de eerste omloop van Dokkum. Ja, nou. Ja. En dan de Rengers. Nou ja, dat is dan weer een nijbien. Zo zeg ik het, een nijbien weer een nijstikje in de carrière. Ja. En dan is de eerste opdracht, denk ik toch, wat die team zelf stelt. Die jongen 100 punten. Ja, die krijgt er ik. En dat Zak die vertelde in Rin toen we hier zitten gaan. Hier juist de visite van die collega's van de Omroep en toen kreeg ik weer ergens over en toen dacht ik, je hebt altijd het verhaal, binnen nog meer partijen een keer tot Teken aan Piet Jetsen. Nou, en om dat zuur te hebben, dan mag je het nou zien. Ik ga alle listen, die heb ik toevallig al hier nog. Dus toen ben ik eens even zitten. Dat is net toevallig voor de verzamelaar. Nee, maar goed, toen ben ik zitten gaan en toen dacht ik, als ik het weten wil, dan maak ik het uit ziek. Nou, toen kwam ik van Piet Jetsen op 874 partijen. En 884 punten, dus zeg maar rond ietsje meer dan een punt. Een punt. En toen ben ik voor Teken zitten gaan. Teken begon in 2000 en die kwam tot zo'n 127 partijen. En als we deze erbij is, dan zo'n 128. En die had 884 punten. Dus Teken zit rond boven die Ingen. En dan zeg ik nog altijd, Teken had een heel wat veren lidmaten. 32 partijen door de corona, 34 partijen door blessures en
in de tijd van Piet Jetsen wie een direct nog een volle meer partij. Sporters zijn altijd geneigd om journalisten een beetje in de problemen te brengen. Ja, nee, maar dat is het niet. Ik hou me dan even stil. Ja, er komen nog wat opmerkingen van de man die hem nou in beeld hebben. Dat is die Lietse in dat blauwe shirt. Ja, die maakt toch even een richting. Die weet dat we live zitten en die denkt van ik had nou eens eventjes op een prettige manier verstoren. Ik hou er wel van. Racer Pieter Hiemstra. Ooit ek, trouwens, maat van Teke Triemstra. Ja. Op een bijzondere manier natuurlijk dat parcours vormen. Er zit een grote sponsor in Sint-Jabek. En toen dachten ze, wat is het toch een leuk idee om maar die drie jongens in Sint-Jabek, Racer Hiemstra, Teke Triemstra en Rutmer van der Meer, een parcours te vormen. Het Sint-Jabuurster parcours. De blauwe trein moest het worden. Hè? En de sponsor die zette daar stevig geld in. En er werd een goede afspraken maken. En het roem net echt fantastisch. Willen we dat constateren? Nee, het roem van je meter. Ik neem het Real Madrid van het Keertsen. En nou ja, Real Madrid, daar ben ik altijd een enorme liefhebber van geweest. Maar toen ik zei Keertsen, moesten je het zien Rehoes op een bondspartij moesten draaien. Nou, ze gingen vliegen de bietenbeeld op. Toen dacht ik, als dit het Real Madrid is, dan weet ik net wat Rehoes thuis is. Dan moet dat werkelijk het Santos wezen van Brazilië. En het koer net, het paste net. En toen waren er natuurlijk Volkert van der Wijk keerde toen in de tijd, maar Gert-Anne en Daniel. En ja, Volkert had een geweldig hier maar een keer 60 punten. En toen dacht Volkert, dit is de maatstaf voor de komende jaren. Nou, dat kon net. En toen ben ze even zitten gegaan. Nou, toen kwam Teken erbij. En nou, dat weer de missing link, om zo maar te zeggen. Hier is Sint-Jabek wel een dingetje natuurlijk dat hij dat parcours verleert. Ja. Want we een grote sponsorafspraken maken, er weer hevig goed discussieerd. Hoe pakken we dit aan en hoe zullen we dit begeleiden, et cetera. Ja, en dan komt toch het aanbod van dat soort maten. En dan steen je als sporter even op een keerpunt in je sportieve leven. Teke Triemstra die is dat overkomen. Het wie in 2010 en op 27 juni 2010 komt hij voor het eerst met Gert-Anne van der Bos en Daniel Liesiger het veld op in Belsum. En het zou een deceptie worden, maar dat lag net onttekenen. Nee, dat lag net onttekenen. Want ze moesten altijd naar goed zetten in Pieter Bakker. Ja. Maar die hebben Hansma en Heidsma. Ik denk dat het... Dat die een Heidsma, ik ben hem echt kwijt. Maar nee, Erik of Jacob Klaassen. Jacob, en feitelijk, dat mochten ze net verliezen. Maar de dag daarvoor, wie Gert-Anne Jedi wist en die kwam uit Holvert. En volgens mij hier de prijs ik naar won. Hij hier de prijs won in Holvert. Ja, en nou, jong en druistig om samen te zeggen. En wie een trekje hier waarom, dus wie 21. Nou, prachtig toch, maar het bier weer nog net al hier uit lichaam bij. Dus het zegt weer wat meer. Dus, maar het geval dat ze op 4 wezenlijke cycling gaan. Nou, dat is een minneset. Ja, en toen had Daniel Liesiger als nestor van het parcours even een paar woorden sprutsen. Maar is vriend uit toen nog Holvert. En het gevolg weer dat de weken later in Jereveen in de kruisen wordt. Ja, zeker, dat weer de vreed. Ja, en dat ging ik net gemakkelijk. 4 wezenlijke cycling en Hendrik Kootser moest toen nog opslaan. En had ik het goed weer typisch het wereldkampioenschap. Nederland-Brazilië. In Nederland-Brazilië. Dus daar zit een heleboel in de tent en ik zie naar dat Keertsen. En ze woonden het op 4 wezenlijke cycling. En toen begon het. Toen kwam Haas, dat waar wonen. Toen gingen ze naar Balzert en dat waar wonen. En er weer nooit meer een missing link. En zo is het parcours ontstaan. Een beetje hobbels, heel beetje hobbels. En heel veel succes. 64 keer hebben ze de kroons ophalen met zijn trein. En dan het hier nog meer wezen kan als het juist Tekens een paar keer uitvallen. Dylan had een keer een overwinning maar helpen. Kees van der Schoot had een keer maar Gert-Anne en Daniel. Ja. Oh nee, maar Tjessen. Dus dat wist ik wel eens. Hier wel heel oors naar een kennen. Maar goed, zij is begonnen en Gert-Anne en Teken ben nooit bij elkaar gegaan. Gezworen kameraden. Ja, het 13 seizoen, 13 jaar bij elkaar, zo moet ik het zeggen. In 2010 bij elkaar komen in Belsum dus, 27 juni. Nou ja, het is nog 19 juli 2023. Piet Jetsen Faber en Zaken Zaakstra hebben 14 jaar bij elkaar geweest.
Ja. Die is Tjesse Steenstra een prima zitbalslag pleert. En dat doet hij op 6-2 en daarmee pakt hij van zijn parcours het eerste bordje. Tjen Remmel Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolsma. En dan is dat orenkansparcours voor deze dag om de oorwinning uitstekend uiteenzet in deze partij. En eerst in het voordeel van Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Tjesse Steenstra die ik bij Teke en Gert Anne Keerts had. Dat wie op een of andere manier net dat ultieme succes wat je ervan verwachtte hier. Dat hier van alles te krijgen, maar het feit dat Gert Anne toch wat bedriegen vielen in de hiërarchie, in de pikorde. Als het hier om het verzwargen van de opslag. Want als het even net roem bij Van der Bos, en dat die Rietegiet hier die ook zeker, dan zei Teke, Tjesse maar even. Ja. En dat vond hij net prettig. Nee. En zo is dat Tour eigenlijk nooit tot waakstond komen. Wie is er een enorme potentie in ziet. En dat kist het nou aan Tjesse Ekbasien. Hij is nou opslager. Maar hij wil eigenlijk meer. Hij wil wat hij daar die achterin en opslaan. Ja. En dat is zijn ideaal. En ik denk dat dat ideaal het komend seizoen wel invuld worden zal. Want Reense Hiemstra gaat op na dit seizoen. Ja, dat hij wil terug, dat zit verst. Hij wil terug met Hans Wassenaar. Ik denk nog wel even terug hier. Hans Wassenaar voorin, wat naar achterin erbij. Of de mat opslager erbij en dan Tjesse. Nou, dan kist alle kanten. Ja, nee, maar dat is zo. Hij is nou feitelijk, hij komt eerst te min ontwerp. Ja, Tjesse is een vrotter. Ja, Hiemstra en Wassenaar zijn net man die het makkelijk hun plakje oor. En dat viel je aan alle kanten. Wij zorgen dat het wel gebeuren, dat het net wil. Maar eerlijk gezegd, hij wil treien gewoon, maar ze zijn net die vorm die ze toen hien. En het is, wat is vorm? Als de vorm te keer is, die is al in de winkel. Zo is het. En dat is een wonderbaarlijk verschijnsel. Ik moet zeggen dat Tjesse Steenstra met zijn maten wel even een tap pakt in de beginfase. Schitterende retourslag van Reense Hiemstra krijgt, jongen, van de boppen. Het is 4 treien voor de oorkant van Verswieten. Die hebben op treien is gelijk, saai gelijk mist Corné Tuningen aan de opslag. Dat is feitelijk de brekker in die oor. Dat is de brekker. Dat is nou de slag Slijntrop van Zwieten in Consort. En dan komt die voorspelling wel een beetje hoe dat wel de tweede omloop weer zil. En wij zeggen hier. Ja, dit vlug. Dit heb ik het idee dat dit wel eens een hele rappe partij worden kan. Ja, en dit is nou net in de boezerdwaan. Je werd een karmaster verteld van het verduisteren maan van de bal, maar zo bedoelen we het net, je? Zo dat. Skinnersize voor het parcours van Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Een Keerts die het net al te grut is, daar zit Allard Hoekstra voor. En dan is het Remmelt Bauma, de man uit Weidem, die het opslaan mooi. En dan maakt je toch wat in hoes. Hij brengt een dip achterin. Ja, dan heeft hij hem aardig te pakken, wat ik zei. Want die bal die stuit het krek van de kweel in de del. Ja. Ik een oog, hè? Ja, Saffolle. Maar ja, dat hebben we net op camera. Maar dat is een 4 centimeter, inderdaad. En dan is het toch een zitbal. Altijd nog even informeren natuurlijk. Toch Reense Hiemstra. Wie die zit die bal wel? Is hij net kweer? Welke karmaster gaat roer? Dat is de oren. Die op de orenline zit, de linkerline. Je hebt het goed, jongen. Dus het is 6-12. Eerst is nog net binnen van het parcours van Tjesse Steenstra. Remmel Bauma, weer aan de opslag. Brengt hem voorin bij Reense Pieter Hiemstra. Die kan er redelijk onderkomen. En daar wordt een keertslijn ter hichte van opslag vaak onder. is een beetje en dan had had Tjesse toch wel weer, denk ik, de mogelijkheid om het tweede bootje van zijn parcours te verzilveren in een opslagbal. Maar we zullen zien. Het is dan nog 400 rijden op de horenkant. 400 rijden en 400 rijden. Menno van Zwieten, Gabel van Pop, de Pieter-Jan Leijenaar. Zijn Corné Tuninga, Bouke Dijkstra, Jammer, Mida, maar 400 rijden voor het parcours van Zwieten. Dat zal de volgende tegenstander worden van het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Tjesse Steenstra maakt zijn afslag. Plaats voorin, ja, op een poort. Van de Hoorn op de poort bij Allard. En dat betekent
een heel rap rotje alweer voor het parcours van Tjesse Steenstra. Die het in de beginfase daar echt geen twijfel over lieten bestaan wat je de bedoeling is. Namelijk dit winnen. Wij Sjogge Gabriel van Pop dan al boppen slaan. Het gitaar denk ik goed, Jan. Ja, geen zwaaiers nou. Zo is, oké, ja. Ja, en wij broeken. Dat is altijd een beetje een lastige keuze. Wij realiseren dus dat. Maar we broeken Tjeke Triemstra als de onleiding van deze uitsturing op internet. Dus we zetten dat een beetje in dat teken. We kunnen twee partijen volgen. We kiezen ervoor om de partij te volgen van Tjesse Steenstra. Die wij toch in de finale echt verwachten. En dan vinden wij het logisch om die maar te pakken. Maar helaas alles krijgt een beetje mooi van u te breken. Gebeurt, ja? Het is er wel gebeurd. 400 rijden, Skinnersize, Menno Verswieten, Gabian van Popta en Pieter-Jan Leijenaar terug naar de tweede list. En dat betekent dat dadelijk de partij wordt waarin Tjeke Triemstra dat klassement pakken kan. Menno Verswieten, Gabian van Popta, Pieter-Jan Leijenaar, Gert-Anne van der Bos, Tjeke Triemstra en Erwin Sielstra. En dan komt het moment dichtbij van haalt hij het of haalt hij het niet. En we blijven erbij, hier in Minneskeer. Er wie een opslagmeester niet correct zeg ik. Het is een spul in het vadio van Tjesse Steenstra, Masje Maarten en Twageliek. En Tjesse die mij op een ei opslaan. Boeten. Die is Silter Boeten, ja. Voor 2 voor het parcours van Remmel Balma. In het orenperk komt de broer van Tjeke in actie, Bouke Triemstra, Mai Hendrik Jan van der Velde en Riemer Hoekstra. Een premie in Stiengers. Ja. Ja. Sint Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Ian Vrije Formatiepartij in Weenst omzet. Ik meen dat het mijn naam weer. Maar dat kunnen we nog niet, hè? Nee, in Stiengers. in Stiengers. Ja, Nee, die premie voor Bouke. Ja. Maar Van der Veen een prijs In mijn naam. In mijn naam, ja. Toen verrasten ze dus Gert-Anne. Ja. Ondertussen bij Steenstra, Sint Bauma, een keertske. Beetje weinig zicht hebben, maar die zin is wat lastig hier op het veld. Zeker voor de partij die onder de opslag zit. Komt hij vanuit het skaat, komt die bal naar je taal en dan ben je wel eens even kwijt. Ja, het mooie is dat Bouke daarna keert. Het is feitelijk een lietswonder. Want Bouke ziet in de delgang van zijn carrière. Een toer dat net woe. En dan stelt hij, formeert hij met Hendrik Jan van der Velde en Riemer Hoekstra. En dat klikt op een of andere manier. En nu ben je site of zo'n toer op een rankinglist. Ja. Zak in gaan. Ja. Wij doen net in de ranking, dat is luidt een verbod op spreken over de ranking wat mij betreft. Het is ik net uit te lezen, maar ze staan er en dat is duidelijk. Ja. Het is overigens maar een boppenslag van Allard Hoekstra. Wolfsuist was weer een Facine Tour in dit eerst. Er staat een spul achter. En Hans Wassenaar die krijgt de band even onsmitten terug Reense Hiemstra. Even wat zijn. Een keer oogt het tamelijk ontspannen, wat ik zei in dit toppentour in deze partij. Een spul voor, 6-2 achter. En een keertje die net altijd goed is, daar ga je dus weer mogelijk. Nee, dit moet er dwaan wezen. Remmelt het ook net een opslag die een perk heel gauw helemaal brekken kan, hè? Nee. Hij brengt hem achterin bij Hans Wassenaar vertrekken, hier hebben we dan. Ja. Elke speler had zo zijn eigen tekst dat er een bal boppegeert. Bij Hans Wassenaar is dat het woord vertrekken. Hier. Nijemand, Oorskaft, kocht bij Reinder Triemstra, heb ik mij vertellen laten. Ja. Hij is mooi reerd, hij valt op. Zoals jou, de eerste is nog net verkeerd. Nee. Kijk, Ze wat willen, maar dat eerst nou maar wat ze ze wel pakken. Remmelbomen, aan de opslag. Ja, voor Ja, zus, nou kun weet je zoals nooit het winnen. Hè? Zo wordt het een ingewikkeld verhaal. Een beetje kenmerkend van dit parcours, want er zit genoeg. Hè? Allard Hoekstra, PC winnen, PC Kening. En dan Remmel Bouwen. Nou, kan ik wel Charles Bjerenstuk gaan winnen van deze jongens. Ja. En ik dacht dat ze daar het meeste zelf. Ik verschrokken me in, maar goed. Daarna heb ik het nooit weer
is zich geschretterd aan het Hij maakt weer op zijn gelijk. Dat dacht hij in principe Ja, goed. Maar ja, die is te dus mooi ja. van Hans Wassenaar. Jongen, die bal die komt voorlopig naar Del. Die gaat richting Sint-Jabek, jongen. Ja. Ja, jongen, op size gelijk. Ek een size 2 achterstaan. Ja. Het is een beetje de herhaling Van het Hoornpartour. van Zetten, hè, van het Ja. Hoornpartour. En zo komt ik dit partour op een vrij eenvoudige wijze op een treien skinnen eerste voorsprong. Ja. Ze hoe gaan net drok de mooiste verder. Ik ben voor gewoon 4 te sterk. Ja. Remmel Bouma. We beginnen weer mooi en eerst. Draaien 0 achter. Ja, het is Zo kist het nooit winnen, hè? niet het vereiste niveau om hier een partij van te maken. Nee. Dat mag we natuurlijk wezen. Hans Wassenaar is een man die het altijd dwande is, maar het scherp houden van zijn maat. Ja. Altijd bezig. Zie je voor zijn kwaliteiten. Ja, altijd bezig, altijd bezig. Remmel Bouma brengt hem achterin. Ja, tussen deze bal. Mooi skept trouwens. Dropkickjes thuis hierdoor. Even Pieter der op de boppen. Kind er een lietskeertje van mij zijn. Nou, jou toch even een beetje meer, even wat fase. Remmelt even van de bal hoor. Toch even in het tussenspul een lied succesje. Ik weet, het zijn marginale succesjes, Ja. maar we nemen ze even. Ja. Nou, ik weet niet hoe stoot dat viel, maar het is correct dat er wat men wat loslitten heeft. En het is, de spanning is uit het veld waar het is wat gezapig, om zo maar te zeggen. Ja, nou wel even. En Ja. toch zitten al die mensen die hier om het veld Ja. zitten. Maar kijk eens eens, maar dezelfde gedachte. Ja, We wachten je op iets, hè? Ja, op de zeker. kommermat. Ja. Zeker niet. Ja. Al dat hoekte, maar de opslag. Ja, en Ja. Boeten. Ik moet een, Ja, zo wordt het er net. zo werd het hem net, joh. Nee, dit is, Skinnertrij is een skinnerfjouwer. Al jaar in het vadiel van het betoel van Tjisse Steenstra. En al dat hoekte, want even wacht tot de partij naast een opslijn had. Het uitslaan toch Kevin Jordi Hiemstra. Maar die krijgt hem nou weer omheren. In het verkeerde perk. Ja. Dat kan het vrijmaken worden. Clear. Allard Hoekstra. Meisje opslag. Nou wel goed, hoop ik. Ja, is aardig. Ja, Bal die stuts naar onderen. Dan kun je eigenlijk alleen nog maar je handen een beetje in houden. Dan komt er al iets keertje te lezen. Maar die keertsen binnen het al te grut. Zwaar wit. nou ja, het Is is er nog nog eens geen wat? of jou, hè? Is er nog wat? Ja, dat zou ik zeggen. Is er nog wat in? Ik denk het net. Nee. Hier is het verschil, ik vis te groot. Dus, de mannen tegen de jongens. Evert Pieter is echt een talent wat hing je bloed, Ja, hè? precies. Evert Pieters zit in de categorie dat Sjoerd de Jong iets hier. Ivig talent. Ja. En ja, je maakt een keer dat precies met alles Hoekstra. Valt de boeten. Ja, Opslag van dat Hans is ik, Wassenaar. 4 auto. precies hetzelfde. Hoeveel keertjes binnen maar in hier gestiender. Je Zaak en Piet. Een teken is kruidig. Er rijdt Jorgen en Jotter de Freulen winnen en in 2000 al in eerste grote punt. spul. Dat Ja. is, ja, nou die just niet meer, die binnen niet meer. Nou, we hier laatst Pieter van Straten in dat Ja. richting. Die deed heel gauw de stap maken Ja, natuurlijk. Ja, en dan nou toch echt wel een tikje gefrustreerd nou ja, wat er rondwaalt. de wand wat in de wil genomen had. Ja. Hè? Nou, hetzelfde maar Kevin. Dat Kevin Koen net Jordi, hoor. Ja, Koen nou, net, wat dat Koen net problemen kapot. best. Nou, Tjisse mist hek. Ja. Ja, dan binnen 12 dag missen ze. Niet te verzorgen dat het fjouwer gelijk wordt. Ja, dat Koen net met Kevin, die is nou weer een beetje verom.
En die is verder dan Lars Petersstraat, want die had veilig was de soort handdoek in de ring gehoord. Dus ik heb hier een aardig meer aan. En deze bal is square. Het is jouw liedje. Wij eerst in het voordeel van Jesse Steenstra. De Keertsen weer fortune. En zo is er misschien toch weer wat hoop hier voor de perkpartij. Jesse Steenstra op een ei met afslag. Oeh, die draait raar voort. Ja, je wordt een beetje toch verrast, Allard. Die bal die zwiept. Krijg weer, denk ik. Ja, even zeggen. De karmeester net. Ja, ik zit de line net, maar de karmeester won maar de stak in de bieste boeten. Ja, is toch weer een size voor Jesse Steenstra niet. En zo bij die onderwijs naar Fjouwers kennen eerst. Jesse Steenstra, mooie afslag. Ja, dat is waait vreemd voort, maar die kinderrij is net mooi, zie. Ja, en dit doet hij toch fantastisch. Ja, fantastisch. Van oude boppen en één keer klets achteruit en dan weer in het perk. Hij die het in Sint-Jabek in de partij tegen Triemstra, die soeverein keert zijn van al die boppen. Hij is 37, Reense Hiemstra. Hij ziet er super oud-traind uit. En dat wat hij nog kan, hier die wel terug kennen. Maar ja, het gezin begint echt een rol te spelen. 12 lietse bandjes, drukke banen. Vrouw die zelfstandig ondernemer is, dan begin je oren keuzes toch te maken. Dan is het Keertsen op een bepaald moment toch van ondergeschikt belang. Fjouwers kennen eersten in het voordeel van de man die het nou opslaan had, Jesse Steenstra. En dan race Pieter daar weer vanuit de boppen. En dan bleef er ook alweer net zo'n verschrikkelijk soort van oer. Er wordt niks van oer. We kunnen u direct opmaken voor het nou ja, voor uur van de waarheid. Het moment suprême, Jan. Ja. Het uur van de waarheid. Ja. Nou, zo voor de man, voor de vrouw die deze nog wat vergeet. Even jou door. Ik breng je even bij mijn uitslagen. Hans Wassenaar, machinopslag. Achterin, bij Allard Hoekstra. Die het plakwoernam had van Evert Pieter Tolsma. En hij krijgt die bal er net doorheen. En West zit daar, die lietse Reense Hiemstra. Die het werkelijk op een prachtige manier daar weer helemaal niks van oerlid. En zag hij gewoon matje als blauwe brigade, zal ik maar zeggen, het gevoel, hey jongens, maar dit hebben wij volledig, maar dan ook volledig onder controle. Ja, en zo is het ook. Ja, het verschil is viesten te groot. En terwijl ik daar een keer jongen dat de man wel op het kleedje lijn, dat het nou precies hier woensdag maar 4 jaar, 6 jaar, dus het kan wel. Het kan, maar het bin incident niet vaak. Ja, dat ben een vluchtmoment. En dan zou het toer van Bouke Triemstra Gert Anne in Sniers verslaan. Dat gebeurt 1 keer in de Savel hier. Ja, dat kon ik net. En dan in Hazen, dat ken veilig net, maar het gebeurt een keer. Nou ja, Reense Hiemstra tikt die bal. Nee, net boppen, die gaat kwijt. Ja. Oké, dan binnen punten toch voor het Sympathij. Zak het dek. 2 punten verreerd, jongens. 2 punten verreerd. We sturen ondertussen de telegrafist nek om hier. 2 punten verreerd. 2 punten verreerd. De telegrafist luistert net naar u. Nee, maar dat is de tijd, hè? Het van alles binnen. Ja, dat is de tijd. Net zien werk. Nee. Maar de reden 2 hing het er en die is verzinnen via een kweerbal van Reense Pieter Hiemstra. En dan moet je Allard Hoekstra de bal opslaan en die brengt hem al hier. Ja, hier een bal. Mooi bal. Had die bal ergens onder die stoel lezen, denk ik. Ik heb geen idee. Oh, daar loopt hij, ja. Hij loopt onder de noordenstoel. Clear. Nou, dan ben die 12 lietse keertjes toch pakt. Terug op de toer van Remmelt Bouma. Prima opslagbal trouwens, ja, deze van Allard Hoekstra. Ja, Allard, prima op. Oké, en dan mooi Remmelt weer. Keertje uit het veld, Skinnefjouwer van het parcours van Remmelt Bouma.
is kindervrouw eerste van het parcours van Tjesse Steenstra. En ik zeg vertrekken met Hans Wassenaar. Ja. Ik ben gewoon te mooi, hij kan het je rennen. Daar is een te goede achterwiese voor. Ja. Goed timen, goed stappen. Nou, dan moet je Reinhold weer. Kost erg lekker onder Hans Wassenaar. Ja. Hij kan net onder hem daar. Het moest helemaal uit hemzelf komen dit. Ja. Prima die. Hartstikke goed. Fjouw gelijk. Nou, als ze dit pakken dan Ja, dan is de is het klaar. Misschien beter dan ik voorzien. Valt het tussen 12 dus. Het is fjouwergelijk. Dat is een soort van. Remmelt Bauma. Nee, doet Fabi. Onder de opslag. In het perk Reense Pieter Hiemstra voorin. Hans Wassenaar achterin. Ja, draait echt wat voort. Ja, het Ja, toch in het tweede hem. instantie nog een keer. Ja, Ja, het ja, je had hem nog een tweede kans. Bal die draaide ik wat van hem af, Ja. die opslagbal. Dus het wie ik wat dreig te slaan. Maar nou, Keertske. Allard Hoekstra voor de tweede opslag. Brengt hem diep achterin bij Hans Wassenaar. Die kinderen goed onderkomen. Ja, dat doet Ja, even dat Pieter doet hij Tosma goed. prima. Keurig Ja. tot midden, want hij ben neem geen mensen mooi in blauw shirt. Dus Nee. dat die prima die in. Ja. Prima retouerslag van Evert Pieter Tosma. Had ze nou wat wollen, dan moet ze het nou Ja, pakken. als ze nou een bootje pakken, dan Ja. kun je misschien nog iets van elan krijgen in zo'n Ja, partij. twa marginale keertsen, dus dat moet het wel wezen. Je bent tenslotte hardklasse, hè? Ja, vooruit. Even door de telegraaf komen, zou ik eerst gaan. Bouke oefent altijd verstervende zwaan, hè? Ik dit al bij die in beeld in, maar zie je wat een aparte actie. Het tussenspel van Bouke. Riemer Hoekstra staat achter hem, die kan Ja. hem zou pakken. Ja. Maar hij stiert gast op een kop om die bal te slaan. Dat gaat dan ik flagrant mis. Tjesse Steenstra met de opslagbal. Weer aardig rekken toch, Allard Hoekstra. Oh, maar dan maar komt hij weer een toer van Tjesse. En dan is het Allard die als winnaar uit deze trick-track situatie Ja, tevoorschijn komt. Ja, geweldig. Goed zo. dat doet hij goed. Ja, hij rekken elkaar aardig trouwens Ja. in eerste instantie al. Maar ja, als Tjesse Steenstra, die is meestal redelijk meedogenloos in het tussenspel. Nou, dan hing het de Savier een size in het vadiel van het parcours van... Ja, maar zelfs jij Remmel. in een size, want je dan van size 12. Dus Ja, de van koers- size al. Ja, oh, dat is Zeker. direct. Ja, ja. Maar ja, nou. Dit maakt net een moeilijke opslag weer. Dit maakt het waar weer. Hans Wassenaar voor het Lietse Keertske. Tuskenin, ja, heel goed tuskenin bliksem. zelfs. Heel goed tuskenin. Echt prima opslagwerk van Hans Wassenaar. En dan is het toch zoals gelijk. Ja. Nou. Die zoon zei dit is 4-0. Ja, dat zou je denken. Dat Ja. dit nou het vierde bordje wel aan de telegraaf brengt. Ja. De sterren wijzen in die richting.
Jesse Steenstra. Die valt Ja, eruit, moet- Jesse. Ja, die valt eruit. Die valt Nou, zet Boortje. Offside gelijk. Nou, een woordje. Ja, dat moet van 4 komen, Allard. Ja. 4 komen. Nou. Veruit. Nou, waar wit met het talieren kind. Het is jouw Rommein. Jesse Steenstra slacht weer op. Hij gaat er wel uit. Hij gaat er wel uit. Ja. Even een dipje in de prestatiecurve, Ja. zullen we maar zeggen, bij Steenstra. Dit is beter. Komt net. Ja, shit, dat bedoel ik. Meedogenloos in het Ja. tussenspel. Ja, Dat is, hè, dus, dan pakt hij het wel. Hè. daar is hij. Goed hersteld. Andere kant, er worden nou witte blokjes aan de reerde kant van de Telegraaf om. En ik heb het idee dat dat net helemaal goed is. Ja. Nou, wij sturen hier namelijk ook de Telegraafist hoor. Ja, het Goed witte zo. blokje aan de witte kant. Goed zo. Jesse Steenstra. Volgende opslag. Boeten. Ja, we hebben Boeten. Wat is hij vierde al? Dat is de 5e, hè? Ja, en dat zijn Sampatoer, Ja. dat Ja, is te volle. Nou, juist toch even iets. Ja, wat is dat dan? De Nou, de concentratie. Even en te het, gemakkelijk wezen? Ja, het gaat zo makkelijk. Ja. Dus, hij kon wel een boek lezen in de tussentijd. Ja. En dan, tja, dat is eigenlijk de vraag. Gert Anne en Teek en Erwin dezelfde concentratie die ze dus in die vorige partij. Want die waren een vorige partij. Ja. Nou, het is een mooi werk. Fjouwer nog meer voor, fjouwer 2 achter. Is hij er wel in? Oeh, die rekt het al hard al, maar get die... Nee, dat de nek keert, weer. dat keert, ja. Oké. Nou, dus ik heb een hele behoorlijke keert. Dus ik een opslag vaak in middenlijn 1, dat is prima. En dan moet je Hans Wassenaar weer opslaan. Even Oerlis in het perk. En Wassenaar wacht eventjes op de orenpartij Nooistenbed. Johannes van der Veen. Ja, die Meiderood is een keert. De jonge telegrafist net viersten te druk, maar Ja, ja, mooie het woorden verhaal. dingen. Ja, Ja, zitbal. balzit, Ja, balzit. zitbal. Ja, prima zitbal. Dan mag je erom. Het witte blokje, prima. Fjouwgelijk. Prima opslagwerk van Hans Wassenaar. De beuker. De beuker. Ja, dat is de bijnaam van Hendrik Jan van der Velde. Die verschrikkelijk 4 slaat in. Oh, nog een zitbal van Hans Wassenaar. Die forceert het nou in zijn voordeel. Ja, hij weet de boete. Hij lieke boeten te gaan, ja. Ja, Dan is het zitbal. en hij slaat mis. Ja, zeker. Ja, maar hij slaat erop. Hij slaat erop. Hij slaat erop. Keurmeester. Oké. Skiers of de Sipke Hiemke, die komt even te vregen. Ja. Of hij wat jongen hier dat die bal eigenlijk boeten weer.
Ja, de keurmeester zei dat had ik wat jongen. Maar ja, hij slacht erop. Dus Ja. ik wies dan maar naar binnen. Want dan wordt het, daarmee wordt het de zitbal. Dus de symboliek in zijn onwijzing is terecht. Dat Ja, is de- zeker. Dus, Ja. maar ik ben er discussies over. De beweging was ja of nee. Best wel. Het is En dat, zoals jou. en dat is soms lastig. Remmel Bauma brengt de bal voorin bij Reense Hiemstra. Nee, Die Keers kinder een keer net. zo mooi zien. Ja. Keer is net voorbij, hè? Het is cycling. Oh ja, Keers net voorbij. Cycling. Ja, Saisgelijk weer het dan. Ja. Wat zie je? Nou, toch weer Saisgelijk. En dan wat Remmel Bauma weer. Concentratie en de oor in. Voorin bij Reense Hiemstra. Ja, ik denk achteruit, hè? Ja. Alsjeblieft. Ja, het is 4 Wilmien. Dat weer op cycling, hè? Ja, toch wel weer op Saisgelijk. Ja, absoluut. Het is Liekwols, toch 4 Wilmien in het vadiel van Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Nou, 5-1. En doordrukken nou. Kom op, Tijn. En dan wordt het een schier hopeloze zaak, liek het mij, voor het parcours van Remmel Ja, Bauma. dit Alweer is, nog een wending hoort Jan. Bal komt weg voor in bij Reense Hiemstra. Ja, die staat er weer onder. dit is te mooi. Appeltje, eitje nemen ze dat. Weet ik net. Het van Raast. Het is instappen en wegwezen. Maar een mooi Mariootje. Mariootje. Oeh. Zo. Mooi, koffie. Misschien het wel. Ja. Dat is Fruus. Er is ondertussen niet 12 meer. Remmel Bauma. Go voor. Ja. Dat is goed. Ja, even Pieter nog knap retourneren. Dat koppel wij door, hè? Keert ter hichte van de middenlijn zo'n beetje. Zeg hem het rechtje. Hoi. Ja, goeie Peter. Wat Albert Hoefstra even wacht hij op de orenpartij, want die zit hem wat in het paalbed opslaan. Maar dan kan hij opslaan. Hij zit 4 hier achter en Skinner 2 achter. Allard Hoekstra voor de vermeeste opslag. Brengt hem voorin bij Reense Pieter. Ja, wie wat raar baltje die. Ja, Die flapperde wat vreemd in kwam de net weg. goed om taak. Kwam net echt letter om taak, inderdaad. Maar het is wel een keertje. 2 keertsen. 4 mien, Skinner 2. Alles in het vadiel van Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra, Hans Wassenaar. Nou, die keertsen bieden misschien enig perspectief, maar Dat is het dan ik wij probeer. hebben toch, het is ook weer het perspectief ziekje als het reëel onderkennen lukt wat ik nou doe. Dit is de street van de kat die de moe zo lang te pakken heeft. En we dan, nou en dan even erin liggen. Ja. Tjesse Steenstra voor de eerste keers. Achterin, oh die waait heel erg voort van Allard, maar hij kan hem nog pakken. Ja, keurig werk van Reense Hiemstra. Skinner Fjouwer, eerste keer pakken ze. Wit blokje. Goed zo. Is het een Skinner Fjouwer. En komt de oerwinning wel heel dichtbij voor het parcours van Steenstra, Hiemstra en Wassenaar. Tweede keer is wat lietser.
Die werd opsluit door Hans Wassenaar. Brengt die bal voorin bij Evert Pieter. Nou, Nou. te zeggen van wat eruit ziet die bal lekker, zei het echt net, maar hij passeert al de keers ermee. En daarmee is het 4-2. En dat betekent dat Hans Wassenaar weer opslaan kan in mei. Of jou het. Ja. Jesse Steenstra natuurlijk. Ja. Voorin bij Nee. Pieter, ja, die is Kweer. een heel lang kweer. Ja. Die kwam wat al te rap op hem af, dus krok je even niet van. Ik zit even te Sjen naar Jesse Steenstra, maar even Sjen, als hij de bal krijgt om op te slaan, dan zit hij wat meer van jongen naar links en dan doet hij een stap naar binnen. Ja, dat doet hij nou net. Ik zie ook een paar keer dat hij dat doet, maar hij doet het nou dus weer net vanzelf. Nee. Ik weet niet wat het dat voor bedoeling, maar hij doet het nooit net dus. Dan is het een tafvalwest. Jesse Steenstra werkt mooi de opslag. Ja, die is best op je. Ja, goed zo. Zo. Het gebeurt. Het is over en uit. 1-5. 1-5-2-6. Dat is wat wij noteren. En weer een kweerslag in deze partij. Ja. Zoals het net vermogen. En dat betekent, Jan, Ja. dat wij komen aan de partij dat iedereen eigenlijk op zit te wachten hier op het Keersveld in Minnetskeer. Het is de tweede omloop. Hij gaat tussen Menno van Swieten, Gabriel van Popta, Pieter Jan Leijenaar, Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Teke Triemstra is nog 1 omloop verwijderen van de nummer 1 positie in het klassement aller tijden. Hij zit op dit moment op 884 punten. Jan heeft het in perspectief stelt. Het is een werkelijk waarlijk fantastisch moyenne wat hij scoort had in die 23 jaar. En hij had nog 1 punt nodig. Maar 1 punt wordt er hier net veel. Als hij deze partij weer te winnen, komt er 12 bij. Ja. En dan ben je hem echt voorbij. En Ja, dat dan is dat het net gebeurd. echt wel weer wat vanzelfs. En dan is het 886. En nou is het de vraag, kan ze die scherpte, kan ze die farm die ze Shellitten hebben in de eerste omloop echt nog eens een keer uit de kast hellen in deze partij in Menno van Swieten. Waarbij van Swieten altijd natuurlijk was hij wat wonderbaarlijke flappende opslag een gevaarlijke zinstander is. En zorg je naar dat perk van Leijenaar en van Popta binnen de coming man van het keertje. Ja, hè? ja. Het is de confrontatie tussen de gevestigde orde, Teke Triemstra, En het Gert-Anne van der Bos en oorkomend, het onstwarmende talent. Met name hier in het perk, want Pieter Jan Leijenaar, dat is, nou maar ik het zo zeggen, dat is ook een echt niet. En van Popta, ja, die heeft dat echt wel over hem. Dus wij zullen het zien wat het brengen zal. 1 omloop nog winnen Teke Triemstra en door schreeuwst skiernis voor een lange periode. Want dat waar ik er wel van te zeggen. Zeg nooit, maar dat doet wel als deze partij wist te winnen. Ja. En wat de finale dan nog wordt, dat is feitelijk bijzaken. Dat is, ja. Dit is waar het om draait. ja, dit is gewoon... Nou, ik ben er klaar voor, Geert. En, Beste kleer voor ja, Jan? ik ben er klaar voor, ja. Als hij me heel die spanning viel die ik viel, dan... Bist er nerveus van Jan? Ja. Dat doet mij wat, ja. Dat is, Ja. ja. Het is wel dat je hier het gevoel hebben aanwezig te wezen bij iets wat heel bijzonder werkt. Ja. Dat is wat je merkt aan het publiek. Dat komt nou echt massaal hier naar dit veld aan. Ja. Die ene omloop, die hij nou nog winnen moet. Ja. En die hem een unieke positie brengt in Keerslaan. Namelijk aan de kop van het Iver-klassement. Ja, dat is van een Ja, ik orde is die straks wij in 23 hier net belibben hebben. Nee. Dit zij iets realiseren. Nee. Teke Triemstra zit op het punt om dat te realiseren. En die weet dat er een zinstander is die het net mij werken wil. Uiteraard net, want daarvoor ben je het zinstander. Die gaat van zijn eigen kans.
En dan is het zaak om dat te presteren wat je in de eerste omloop ook snel litten had. Want dat die superieur. Ik ben heel benieuwd als ze dat brengen kunnen. Want reken niet maar, er leidt echt druk op. Hoe groot als de ervaring en ondervinding en de routine echt is. Ik hier leidt de druk op. Die Ja. wordt veel terug teken, die wordt veel terug Gert Anne. Die man die tred je niet helemaal kokeerd hebben. Ze weten dat ze op het punt staan om beide als duo een beetje skiernis te schreeuwen. Ja, maar dat heeft al dingen geert. Ze hebben al skiertjes gedaan. Ze binnen, een van de kwaliteiten is, ze rijdt voor u zichtbaar net in de war. Nee. Wij hebben zoveel keertjes, jongen. Johannes Wester, Flit zoals Johannes Verzijt had het net woe en dan kon het elkaar wel vergringen. Never. Ben je al los, Jan? Ja. Menno Verswieten, maar de eerste opslagbal. Achterin bij Erwin Dan Zielstra. rekken we keertjes. Onder ons Keerts bij de middellijnen. Ja, ja. En Menno is van de bal af. Ja, Menno is van de bal. Tja, en mijn gedachten gaan dan toch even uit naar Reinder. De huid van Teken. Die er net bij wezen kan. Ik hoop je van harte dat hij zodanig opknapt is. Dat hij ergens in dat ziekenhuis in Leiden deze beelden zien kan. En mij leef ik in mijn Teken. En dat vrij bij hem is. Ja. En, ja, dat hij dat van de kool krijgen kan. Dat zou prachtig wezen. Pieter Jan Leijenaar, maar de voor meeste opslag. Ja, de moest al blijven teken. Die bal die is van Erwin Zielstra en die rekt hem net lekker. De eerste 2 punten in deze partij bent voor Menno Verswieten, Gabel van Pop en Pieter Jan Leijenaar. Retourbal van Menno Verswieten daar in het perk. En dus maar Leijenaar op een ei opslaan. Daar komt die machine nog in. Brengt de bal weer achterin. Nee, Teken direct. Oh, rekt hem even uit. Ja, is hij geweldig. Ja, Jarm even omheen. En nou moet de cameraman even naar links inderdaad. Want dan zorgen we daar het gebaar werd van Teerkerk heen en des zorgen we die spandoekjes die hingen. Het loeken maar even rjocht jongens en famkes. Hop hop hop. Heid hey let op. Heid helle te top. Heid helle te top. Ja. Ja, mooi. Ja. Ja, Het is twaggeliek in deze finale. Pieter Jan Leijenaar op een ei opslag brengt hem nou plat voor in beteken. Ja, een keer zo mooi. Van Zwieten die lei al voordat de bal onder tafel hier, maar je kinderen een handje op lezen. Twakkeertsen, twaggeliek, geen eerst in het spul. En ik zit ook even naar de zinstander te zeggen, Jan, want je weet dat je eigenlijk een beetje figurant bent in een Oorse show. Hè? Ja. Dat viel natuurlijk als zinstander ook wel heel apart. Ja. Maar ja, je zult toch... Ja, en hoe gebeten ben ze. Hè? Let zelfs zei dat zij... de wist toen Ajax van Cruijff en die Keersen... Ja, het is in Bayern München, dat ging ze net wel hadden. Dat ging ze net wel, want ze gewoon maar 8-0 de bietenbult Ja. op. En hoe vielen deze jongens zich? Ja. Deze keer is het pakt. Ja. 4-12 in het vadiel van Gert-Anne. Gert-Anne van der Bos. En dan mag je Ja, opslagen. dat is het grote verschil natuurlijk. Hè. Hij is een hekel aan koor en nou gunnen ze het keer teken. Ja, er zit wel een gunfactor in. Ja. Want het blijft wel sportmensen die Ja, voor hun natuurlijk. eigen succes gaan. In dat mat hek, dat mat streetwezen, de mat competitie zitten tot op het bot mat er streden worden. Ja. Daar Maar, houden we van. maar toch. Ik denk dat er in het hele keerspelen gewoon een grote respect is voor de denk mannen ik, Sint-Jabek. ja. Dat mogen we constateren. Gert-Anne van der Bos van de tweede keerts. Beide mannen voor de keerts. Erwin Zielstra, Teke Triemstra. Van der Bos, Maïsinoor in. Brengt die bal tussenin. Ja, die waait weer. Ja, die waait weer onder van Pieter Jan Oor. En dan is er toch alweer een 6-12 vastsprong van de toer van Gert-Anne van der Bos. Als ik de eerste bewegingen zag, zeker zag ik dan even naar Van der Bos, dan is de scherpte absoluut onwijzig. Ja. Zij hebben het meeste weer voelen. Ze hebben net opburgen in de kleibox en ze hebben het tussen de tosken. En het is nou de kunst om dat ze scherp te houden. Ja, scherp houden, cool blijven, Ja, geconcentreerd blijven, Net in de die volle flow fout zien te nooit komen. Nee, flaten ze volle mogelijk zien te vermijden. Afijn. Als je spul voorkomen. Het is een automatisch riedeltje
Want het kan ik lieke goed hielden voor het zinstander. Gert-Anne van der Bos. Zoist waarvoor. Eerste bootje in de hele finale hier in Minetskeer. Tjerke Triemstra op jacht naar het eerste plak in het klassement van alle tijden. Zitbal van Van der Bos, dat doet hij prima. En daarmee pakt hij het eerste bootje binnen. En is, wat dat onbelangrijk, het scenario oké om het nota voor de oranje formatie. De kop is er al. We hebben het er in het begin van deze dag al even over gehoord. We hebben partijen jongen, dat ze zo van 4 komen moesten. Dat die eerste bootjes, als die naar die zinstander gingen en dan moet je verrotten. Ja, dat gaan ze in de eerste partij zien litten dat dat net gebeurde. Dat liet ze nou best zien. Ja, dat zie je wat on hun. Ik in de tijd met Chess, hoe vaak hij ze net waarom komen. Ach man, altijd waarom knokken. Altijd waarom. Maar Daniel, hoe vaak hij ze net achter stingen. En dat kost al je kracht. Ja. Gert-Anne van der Bos. In een nij eerst, op een nij onder de opslag. Gabian van Pop ervoor in, Pieter-Jan Leijenaar achterin. En de bal komt ergens tussenin. Nee, die kan goed pikt weer terug Gabian van Pop daar. En dan stuit hij vlak voor Tjerke, die er dan maar 2 handjes nog eventjes voor zorgen dat hij in alle gevallen net verder komt. Hoewel de karmaster om jou dat hij daar onmogelijk weer had. Want dat is wat Tjerke pakt. Oké. Daar komt het witte blokje te lezen. Prima keers. Keurig werk van Pop daar. Want dit zie ik weer rap bij hem. Ja, keertslezen. Zuid van Pop daar. Zie Pieter Jan. En Matte dan inderdaad naar mij die oren kant zijn te komen. De toer van Johannes van der Veen neemt afstand, staat op jou om 12 voor. Oké. Wij sjoggen naar de afslagbal van Erwin. Erwin die het zit wel. Pieter Jan en haar even te pakken daarachter in het perk. Ja, de trui kunnen we looien, want het wordt koud. En Skinner 12 weer voor het betoel van der Bos. Even wachten op de orenkant, op het orenperk. En dan is het veld weer vrij. Erwin Schielstra. Die drukt aardig terug. Dus hij is binnen moer. Ja, hij drukt. Ja, Kosjen, die bal die drukt aardig terug. En dan stapt Pieter-Jan Leijenaar in, maar dan best eigenlijk een stap te vieren. En dan wordt het een ingewikkeld verhaal. Maar denk ik altijd, maar 4, dat doet er nou, hij heeft nog verder. En zij hing het er alweer een Skinnerfjouwer van de Telegraaf. Voor het betoel van Van der Bos. Erwin Schielstra mooi op een nij opslaan. Doch die werkt goed, die draait ik wat voort. Ja, nou, de toer van Erwin en dan kan Pieter-Jan nog krijgt er een keertje van mooi. Nou, een beetje het eerst van Erwin Zijnstra. Het eerst van net. Ja. Wat wij hier constateerden in Huizen, dat het begint nou toch zijn vruchten af te werpen, om zo te zeggen. We zullen hem komen. Ja. Daar is Heerenveen als jongen, daar weet ik net om de hoest te schreeuwen. Nee. Haast wie net geweldig. Nee. Na die tijd, toen dachten wij, nou ja. Dan beginnen ze om je hinnen te zien. Ja, Matten ze naar de PC, je hebben ze oors hinnen. We jaren wel eens wat. Er vallen ze wat namen. Ja. En dan niet een, wat straks familie al zei, vorm. Ja, wat is vorm? Ja, dat is een ongrijpbaar iets. Ongrijpbaar fenomeen. Ja. Pieter-Jan Leijenaar voor de opslag van die dikke keerts die ter ergens bij de opslagvakken leidt. Dat biedt perspectief, zo'n je zeden. Leijenaar, maar de opslag brengt hem achterin bij best de 4 Erwin. Dus dat kind makkelijk pakken. Ja. De routine van Menno van Suten. 4-12.
Dit jouwt meer kans. Dit keertje Lieds. Ja. Dus dan zit er toch weer een size in, hè? Ja. Dit eerst. Maar we weten nooit wat voor bal Van Swieten in petto Nee, had. dat is, Ja, jullie, ik kan alles geven, maar het is... Ja, daar heeft het al. Pak die keert. ja. Ja. Nou ja, jouw gelijk. Ja. Raar. Prima opslagwerk trouwens van Swieten. En dan zeg ik niks. En zo is het jouw gelijk Oh nee, die horen in dit eerst. Ook zo'n hele functie, hè? Ja, maar hij rijdt... Ja, Raymond wacht je op de woorden partij en dan keer we terug. En eerst voor het betoel van Van der Bos. Fjouwer gelijk. Keert ze nu het veld. Menno van Swieten onder de opslag. Voorin bij Teken. We bloot een keer zo van dat niks. is, ja, keert van niks. Attent keerderswerk van Pieter Jan Leijenaar. Keurig dien. Maar ja, wat zwaait het alweer? Hè? Mooi van de Bos, ik kom een opslag. Ja, die had een kijker mooi natuurlijk. Maar eerst maar Pieter Jan Leijenaar opslag. Hoezo zit er niemand van de details? Een soort van de hoogte. En dat kan nou gebeuren. Nou, die is weg. Oh, die is een betterrekker. Ja, maar daar kon je geen oor in. Hè. Ja. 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 Maar ja, dan vind ik het altijd nog heel knap om zo'n bal toch die richting uit die aan, die maat veilig. Hè? Ja. Dus, ja, Ja. natuurlijk geweldige techniek. Ja, maar je dan heeft dit weer zo'n bal die ja, het eigenlijk een beetje de ideale bal. Je Ja. erop instappen, Ja. als die voetenwerk goed is en die slagtechniek. En dat hebben die jongens natuurlijk absoluut vol. Dus dan gaat het tamelijk makkelijk op basis van techniek. Dan is er Ja. geen kracht meer. Hè? Nee. De tijd dat door Talsma. Door Talsma wie altijd kracht. Hè, Altijd zoals kracht. zeggen. Die raap ik had een hele familie erachter. En dit is, nou ja, Egenticht, zoals je Hannes Stavingen wordt je mij zijn. Egenticht. Egenticht, Jan Broezer. Broeze, nou dat is wat Van der Bos ongetwijfeld in gedachten had. En wat Kenny ja. Oors als Broeze, maar zo'n heel liets flutkeertje. Zijn dat niet forceren, kind, de opslager uit Mantrum. Nee, dat kan hij net, maar die bal die gaat boeten. Ja. Dan is het zoals gelijk. Ja, nou, toch even een cruciaal slagje al in de beginfase van deze partij. Ja. Bij Zoals gelijk. Dit weer te volle oer de heup scoort. Ja, hij scoort hem te volle. Ja. Ja, maar dat is geen leven. Gert-Allan Van der Bos. En eerst voor Zoals gelijk, geen keertsen. Kan hij het forceren, dat tweede bootje, bij Silletjen. Voorin bij Van der Popta. Die kan hem aardig rijden. Kan die, ja, Gert-Allan Van der Bos, die kan er eigenlijk helemaal niks meer. Maar ja, daar is hij even een beetje leuk om. Misschien is er even net goed communiceerd. Maar Teken, heb ik nou de indruk? Ja. Er wordt wat brimstig achteroers, jongen. Hier Teken naar die balmatten. Wie is dat de bedoeling? Ja. Of wie het, die Pieter Hiemstra, die wat in het paard stier van Teken. Zodat hij er net bij kon komen. Er is enige frustratie in het parcours nou. Maar ja, goed. Het is zoals gelijk. Ja. Edelleiden Keerts. Daar weten we, er komt een bordje aan de Telegraaf. De kleur, die zien we even afwacht. Hij heeft steun om deze keert. Het is een knap keert. Ja, het is een knappe Keerts. Daar heeft hij absoluut steun aan. Ja, en hij maakt boppen.
Dus, Nou, Teerke en Erwin. Nog even Zet bij hem elkaar. op. Klopje op schouder ja. en terug. Ja. Perk pakken. Nou, hij En komt Menno dus, van Swieten aan de opslag. Hij komt hij dus komt weer. achteruit. Hij komt achterin. Nee, hij komt net achterin. Ah, Van Pop pakt hem al met een goede retourslag. Ja, ja. Prima retour van Gabian Ja. van Pop daar. Dat betekent dat het 1-1. hier eerst een gelijk is. Ja. We de echt net vliegend rekken toch teken. Nee, het liep me een redelijke bal, maar Ja, kregen geen hechten. Bertane is not amused, om zo maar te zeggen. Er springt wel wat. Maar dat zijn het niks, je moet ik even Oh ja. maar één fjordje. We hoeven net altijd vrienden te wijzen. Nee, dat kan niet. Dat ik bij de sport, hè. Menno van Swieten. Clear voor de opslag. Het is eerst een gelijk in deze hele finale. Ja, die daalt, dat is een echte van Swieten deze. Die ploft wel als een... Ja, een moeilijke bal. In één keer flop, zei hij dan en dan is hij bij de grond. Dan is het een moeilijke bal. Het is een keertje. En dus maakt Pieter Jan Leijnaar de bal in het perk te brengen. Oh, wacht eerst even op een orentriemstra. Dat is Bouke in het Orenperk. Nou, die had zodanige bal dat Kevin de Jordi de bal 4 opgeslagen in en 4-12 voorkomen kan. Van der Veen, Van Beem, Hiemstra onderwijs naar de hele finale. En wij zoeken naar Pieter Jan Leijnaar. Brengt die bal achterin. Ja, Ja, bal zit. die liet die vallen, maar die weer zo wat midden in het perk. Dat is net heel handig om dit vallen te laten. Wat hij weer op Rom binnen de lijn. Hè? Ja, ja. Hij dacht er wel vrij van, maar dat kon niet. Hij hier het idee dat hij naar boeten zwaait, Ja. zo denk ik. Er is een voorsprong voor het bedoel van Menno van Swieten. 2 puntjes. En Pieter Jan Leijnaar mooi weer opslaan. Daar komt hij. Voorin bij Teken. Ja, die gaat kweer Teken. Ja. Die drukt aardig terug. Even prima opslagwerk van Leijnaar in dit eerst. Ja, de scherp is even voort. Het, even een paar minder slagjes. Ja. Allee. En vooruit. Het binnen de onmoedigingen die we wend binnen in Keerslaan. Wij richten de blik op Pieter Jan Leijnaar, ex-Marra. Een van die talenten die het een vestig houdt op de huidklasse. Brengt de bal achterin bij Erwin Sielstra en kan zelf keren. Komt er een keer te lezen op een meterke voor de middenlijn. Of meer die van Nusselt, daar kwam je net. Nou, dan hoort het qua keerts net echt. Oeh, die zo'n zei Nee, je zoon zei de twaaien van de twaaien Zwieten voor de wordt chest, dan dichtbij hing het in de dan, loft, hè? Ja. Maar ja. Daarom boeit het keertje nu al uw hele leven, omdat het nooit zekerheid is. Dit is er geen enkele zekerheid. Geen enkele zekerheid. Gaat aan de slag de Lietse keerts op. Ja. Dat is bewust gokken op de winst bij deze Lietse keerts. Opperste concentratie in het perk bij Van Poptijn en Leijnaar. En daar komt Gert-Anne van der Bos. Ja, dat is Ja. ja, dat is, Goedemorgen. dat is hier op gang in. Ja, en zo arresteert hij dan toch deze keerts.
Piet Jesse Faber zei, doet hij het record hellen in 1990. Maar ik gaf dat net al ingetien. En hij verwees daarbij absoluut naar Saakstra. Ja. Die kind dezelfde wittenbroeken, hè? Ja, en misschien nog wel meer. Ja. Als je maat, moest je 458 punten, maar hem won het van de 884. 116 overwinningen. Ja, dat is een... Dat is boeten. Nou, zo is het wel. Ja, dan heb je wel een goede maat hoor. Ja, was het zeker, ja. Nou, die maat die moet nou weer opslaan. Ja. In de vorige partij wisten ze een paar keer van 6-12 of 1 keer. Maar fantastisch opslagwerk het bordje binnen te hebben. Werk is nou even van een wat oorkaliber, moet ik zeggen. Gert-Anne van der Bos. Het aardig rekken. Ja, die wordt aardig rekken. Ja, Ja. heel goed. En daar is de spulend eerst voorsprong voor het betoel van Van Swieten. Twee keer is het Gabian van Popta, maar de beslissende klap. Die krijgt op 6 gelijk retour voor de Keerts. En nou op 6 de bal. Boppa. Oer alles heen. Nou, het kan alleen nog maar spannender worden. Het werd alleen nog maar spannend. Ja. Want zo zit je er toch nooit te zien. Dan hebben we volgende eerst Gert-Anne van der Bos. Ah, die neemt die weg voor die van Popta. Die is lekker bezig. Jongen. Wie de motor er wel af? Jawel. Nee. De Telegraaf wisten ze inderdaad. Maar dat is je elke hele media. Gert-Anne van der Bos op een ei onder opslag. Hij zit een spullend eerst achter en is kinder 12. Wacht even. Even revanche. Wacht even revanche pakken. Even snel dat het net altijd merk is. Het is twakkeliek. Ja, de zinnen die spelen toch een rol. De overgang van skaat naar zinnen wordt wel eens even ingewikkeld bezig. Gert-Anne van der Bos helpt persoonlijk even zien gram bij Gabian van Popta. De man uit Lollum. En dus wat hij op een ei opstaan. Concentreren. Keertsenwerker. Orenpartij even passeren en dan kan het gebeuren. Daar komt die machine nog in. Hij zei boeten. Ja, hij is boeten. 4-2. En zo gaat het een tikkie mooie Marian als in de eerste partij, hè? Absoluut. Ze binnen ja, lid de tijd, hè? Maar ik zeg wat door de tegenstander. Tegenstander is beter. Tegenstander echt beter. Ja. Kees van Schoot en Hendrik maakten weinig kleren in de krieten. Ja. En zij Zij mappen er even een keer vast ja, doorheen. ja, zeker. Zij hebben
Ze zijn goed. Ze laten een beetje fouten. Menno heeft er nog net 10 minuten. Pieter heeft er nog net 10 minuten. Ja, er zijn hele lietse denkjes, maar dat is wel bepalend op het ogenblik. Ik zit op dezelfde trailer. Van der Bos. Meer zo de groensteen? Wat meer zo de groensteen? Dat is thuisje. Ja. Ik krijg net bij je. Dat is al een beetje lullig eigenlijk. Ja, want geen aan rek hem net Nee, al te hij goed. woont wel bewust Ja. die kant iets sturen. Ja. Maar om nou te zeggen wat reis ik hem lekker is, dat absoluut Nee. net. Nee, zeker niet. Nou goed, het is al iets keertje. Speelt het eerst Fjouwer 2. In het vadiel van Menno van Swieten, Gabian van Popta en Pieter Jan Leijenaar. Is reed tegen? Oh, sorry. Is reed tegen? Of En derde stuk, Zij hè? winnen de pot op Onderkant. 4 om 2 en 6-2. 4-2, 6-2. Of is het 6-4? Wat is die dan ook weer? Ja, Fjouwer. Ja. Dat is de orenpartij. Daar doet alles even meer. Ja. Volg eerst even de opslagbal van Erwin Zijlstra. dan moet ik niet jou. Achterin. Nou, maar teken eronder zitten komt. Dat valt niet aan, maar dat stuitje. Maar dat doet hij net Ja, al dat aardig is goed. onderhands. Laat hij hem nog even keurig del. Nou, dan hebben die keertjes aardig inkwart. Dan kan ik hem vertellen dat Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra echt terug binnen naar de hele finale. Dat zij dadelijk de Erin Keertse Sirretjen, Jesse Steenstra, Renze Hiemstra en Hans Wassenaar. Wij volgen in deze uitsturing benamen dit petour van Teerke Triemstra. Want die nemen we nog maar even als eerste. Maar Gert-Anne van der Bos en Erwin Zielstra. Die is skippelijk op jacht naar die unieke koppositie in het eeuwige puntenklassement. Onderwijs naar minimaal 886 punten. Maar de zaak staat onder druk en al die gedachten zullen een rol spelen. Pieter Jan Leijenaar van de eerste keerts brengt die bal voor in Beteken, maar die draait ik voort. Maar joh, daar komt hij aardig Ja, onder. dit, Komt hij aardig onder, ja. Ja. Maar die draaide aardig voort, ja. Ja. Het werd voor jou ook gelijk. Goed opslaan, toch Leijenaar trouwens. Hè? En dan zit het er weer eerst een beetje oors uit. Nou zit het er iets zoals uit. En dan moet Menno van Swieten vooraf nog even zien dat hij de meubels nog redden kunnen dit eerst. Dat kan. Keerts is wat grutter. mannelijk sterk. En dan staan ze verkleer. Teke en Erwin in het perk en Menno van Swieten aan de stuit. Brengt de bal achterin. Nee, komt voor in Beteken. Die rekt hem trouwens net. Nee, die rekt hem net. Nee. En dan is het van Swieten die er zelf de hoorn weer zijn krijgt en de size weer pakt. Dat weet ik dat het net goed rekken. Ja, dat weet De ik zeker. greenhouse is duidelijk. Ja. Size jouw. En Menno van Swieten weer onder de opslag. Daar komt hij. Plat voorin, stuitsie. Nee, dat is het tweede stuit, Pieter Jan. Ja, dat is het tweede stuit. En een putje van Gert-Anne. Nou, luidt er een putje voor Gert-Anne te wachten. Een dubbel putje. Ja, Of zou je gelijk komen en zien dat je het verzilveren kennen. ja. Nou ja, hij kent een soort, maar ik ken het nou ik. Ja, Hij stuurt zijn maten naar voren, dus ja het zal allebei weer naar een voren. vliegtuig worden. Ja, het wordt een raket. Een leegvliegende raket zullen het Ja. worden. Spul hem het eerst achter. Size fjouwer achter. Een lietse keerts. Er wordt weer een oren bal uitzacht. Er werd een orenbal uitzacht. Nou ja, Vroeger dan pak je een zwaardere bal, die wat maar hier waren, dan hier dat wel wat invloed. Maar ja, het is zo- nou 24 gram en dat is het toch niet, maar Ja, kennelijk toch net. Gert-Anne van der Bos, toch even een cruciaal momentje in deze partij. Speel hem het eerst achter, Size fjouwer achter en het verdedigen van een hele lietse keerts. Dat vergt concentratie en dat is wat we nou joggen. Maar daar komt de man die het bandgemasje in oor in. En hij brengt hem vliegend voorin bij Van Popta, Ja. maar die is in topvorm. ja. Van Popta is in topvorm en die passeert die keers.
Ja, en dan... Nu moet ze echt onder de bak. nou moet ze onder bak hier. Nou moet ze echt onder bak. Nou moet alles uit de kast. En ik constateer dat Van Popta 3 keer op de size de punten pakt voor zijn Tour. ja, Maar zeker. prima keertswerk. Ja, niks mis mee. Ziet ze hier wel achter zo een keer slaan? Retro is een slag. Maar ja, de man hebben we vaker achtergezien, zijn deze jongens. Ja, En dan want dit toch- is wat we in het begin van de middag horen. Dat verrottend zin aan even staan. Ja. Ze bent een beetje vent. Ja. Maar ja, dit is een aparte partij, Jan. Dit gaat meer om... ja, die zit erin, denk ik. Nee, Gits Boeten. Ja, Boeten, ja. De druk neemt Neemt daar. enorm toe. Ja. Neemt enorm toe. Ja. Die Van der Bos moet weg. Mooi maar die blokken en die finale, maar dan maak je mijn Ulisse maar. Nee, maar wij moeten Trij om hier achter. Skinner 2 achter. Is de mooi zeker? En die bal is voor. Skinner Hopelijk. Fjouwer achter. Ja. En ik zoek krijg er aan een taaiekje. En de wittenskip dat het net lekker rint. Dat Nee. het stroefje. Dat Ja. het wat vers begint te hingen. En dat een chinstander daar gewoon heel goed van profiteert. En ik moet zeggen, dat doen zij. Ja. Hier in het perk, maar ook onder de opslag. Het is van degelijk niveau wat het Tour van Zwieten hier Shellit. En het is profiteren ook van Flaters aan de andere kant. Want Van der Bos is natuurlijk net de held van wat hij in de eerste partij weer. Absoluut niet. Ja, het gaat om lietse denkjes, maar dat is perk zit wordt net geweldig. Hij moet ik al je lietse keertjes verdieren Nou, hier. dan hè. pakt hij even de punt. Ja. Maar Ben ik zit lietse bal. keertsen hè, die hij Ja, verdieren Keertsen wil maakt. niet. Hij moet steeds risico nemen. Ja. Hij moet steeds gas Jan. Ja. Ja, Pieter Jan Leijenaar. Vliegen weekend nog eventjes een beetje in de lapenkoer. Wat last van het schouder. Die net zo slim, zei hij. Het achterin plak eventjes oerlitten van Zwieten. Nou, hij zit er nou weer in. Ik merk wel, ik ken helemaal niks van schouderproblemen. Dus ik denk dat dat al hier een beetje taf valt. Het is 4-2 in Triomien. In het vadier van Menno van Zwieten is hij maten. En het is Gert-Anne van der Bos die het op een nij opslaan had. Ja, het is weer een zitbal. Jongen, ja. Nou is hij toch even bezig om zijn gram te hellen, zo niet zeggen. Fjouwer gelijk is het. Je weet het mooi, deze man nooit. Nou, Schreeuw je- nooit al. Nee, nooit afschreeuwen. Nooit afschreeuwen. Maar we kunnen troerien wezen dat zij dit boetje wel pakken. Maar Ze want anders moeten dit wordt het wel dan wordt de druk wel enorm op Ja, je. ze moeten dit hebben en hij moet het doen. Gert-Anne van der Bos. Hey, die zwaait er iets. Ja. En dan is het zoals Fjouwer achter. Ja, het is 6 om 5, 6 zitbaan, 4 boeten. Ja. Het is Ja, het zit. het wordt boegt, maar het kreeg het nog net. Triomien, size Fjouwer. De druk zit er volop. En Gert-Anne van der Bos moet opslaan. Achterin, oh, die had hij hem bijna te pakken, denk ik. Ja, die had hem echt te pakken, zoals Ja, hij ja. was. Ja. Het risico die hier, zo'n bal. Want hij kan ik trots zitten en dan laat hij hier achter een kweer. Ja, het is Het is size gelijk. Het is voor de tweede keer in deze partij size gelijk. ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Want de 8e keer dat hij opstaat. Ja. Het is En dan komt het erop aan. ja. En dat wordt hier echt veel in minutes keer. Want elke keer zit je toch te zien. Haalt hij het of haalt hij het net? Hè, tegen. Ja. Het is een bijzondere partij, wat we zien van binnen. Gert-Anne van der Bos.
Die is boeten. Ja, Jongen, die is jongen, boeten. jongen, jongen. Dan wordt het wat tricky. Nou wordt het heel tricky. Ja. In Dokkum begint de hoop te komen dat ze daar een extra attractie krijgen komende sneeuw. Ja, nou, ik denk net dat het dan in Dokkum is, dat het op IJshuizingen daar is. Op Rengers daar is. Dan wordt het op een Rengersdijk. Ja, Ja. want Ja. het teken het net het toer. Dan met Jesse voor best op en achterin. Dan René de Haan, ja. Nou, ja, maar we nog maar even net. Net op denken, maar ja, goed. Het is jouw Romeinje voor het betoel van Verswieten. Ja, Treien spullen uit. dat is altijd zo. Pieter Jan Leijenaar achterin, die bal die gaat meters kweer. Ja, hij houdt wel on. hè. Hij Dat houdt is- on. Hij houdt on. We gaan jullie weten dat er met vrouwen in de roer rennen die verkeerde lotjes. Want er zijn mooie prijzen te winnen. Je vader de vloerstenen zit op de prachtige fiets. Trap trekken. Skinner 12 van het betoel van der Bos. Hij is te lang om een opslag gegeven. Hij Het is- is een tiende opslag. Zie je de opslag achter elkaar, joh. Ja. Ja. Wat die het komen. Mag een keer komen. Daar komt hij wel. Achterin, ja, dan wordt het een keer. Dan is hij even verlost. Ik ben van pensioen. En dan moet Erwin Sielstra de bal weer naar het perk te brengen. Nou kunnen eerst maar net in de schermen van de bal. Ja, die had ik al als een spul stilstaan. Werkelijk is tegen. Ja, staan ze te lang stil. Hè? Dan Ja. komen ze net in. Dan doe je het mooi, hè? Nee. En dan staat er al hier dat je fjouwer om hier voorstellen via het best. Maar dit is orenkoek. Daar komt hij tussenin. Gert-Anne van der Bos. Ja, keerts houden. En daarmee is de tweede keerts een feit. Lietser als de eerste. Ja. En die is ook net heel dik. Nou, ze weten wat ze doen met dat inhelling. Ja, ze mat. Ja, dat is heel simpel. Ze mat in hebben. Ja, zo werkt het. Ja, het hier is zo mooi geweest. En het kan nog altijd. Het kan nog. Ja, kan hoor. nog altijd. Het is nog net Het niet. negatief wezen, maar het is, ze moeten toch aardig van 4 komen. En dan kiest je hè, dat de ene partij de oor helemaal niks uit. Helemaal niks. Zo goed wezen in de eerste partij. Ja. En het krijgt dat er een handje om hun knaagt en vasthoudt. Ja. Nou, de eerste keerts. We verdienen terug Pieter Jan Leijenaar. Achterin naar Erwin. Erwin rekt die bal, maar is hij kweer of is hij net kweer? Ja, hij is kweer. Ja, hij is Maar boppen. Johnny Johnny houdt Oudboppen. Johnny is Johnny Bergsma. Ja. Dat is de skiersjochter. Hij went het hier in Minneske. Is de huid van Martin Bergsma. En die overroelt een dwarsgenoot die het hem kweer wiest. Ja. Daar moet je... Ja, die partijen sowieso. daar moet je net klaar. Want Nou. het gitterom werd hier hoe de peeldingen is. Dat kunnen wij minder zien. Nou, wij Doet hij wij ergens hebben op- het mooi zicht op je. Maar Johnny is die goed. Ja. Nou, het kon alle kanten nu. Laat het dan samen houden. Ja, het is... Ja. Nee. Nou, dan komt Menno machineafslag weer achterin. Nee, teken pakt hem. Ja, oh, Gabriel van Popte, hij vlucht door de vingers, jongen. En dan pakken Nou ze ben je toch net nog- onvertuinlijk. Daar ben ze net onvertuinlijk. Oei. Dat ben 2 slagen werd Ja. wat onkleefd, hè? Ja. Maar ja, zonder geluk vaart niemand wel. Zo is dat. Maar de mogelijke stoot, zo is het af. Los. Jesse Steenstraat zit voor weer Hans van der Veen. Maar fijn. Nou, Jouw dit perspectief. is kindershuis. Menno van Zwieten, op een ei, onder de opslag. Voorin bij teken, Beste keers. beste keers. Ja. Prima Het keers. is heel wonderbaarlijk wat keers nog belangrijk. Je krijgt 2 geluidjes mee en in één vierst dat het samen worden kan doen. Ja. En dat viel als keerts rek. Ja. Dat
Fields, dat is de tegenstander, Ja. die bal kweer, dan blijft in die flow hingen. Ja. En dan weer toch een interruptie, een overroelen van het skiertje. Ja, en teken niet strontmazzel het maar het passeren van die En keert. van Papta die er mist, ja. En direct jouwt hij slaat hij een goeie keert. Ja. Ja, het is... En ik denk dat dat de charme van Keertsen is. Dus je ziet zo'n dikke keertje, die alle twee op boppen. Ja. Gert-Allen van der Bos, die het eerst nou eigenlijk verzilveren had. Mooi, zo'n dikke keerts als type. We zullen het zien in de skinnersize voorsprong. Ach, lieve jongen. Mick die werd weer 4 voet. Zo is het wel. Het bootje is nog net binnen. Het is te wisselvallig. Aan Ja. de kant van der Bos. Dan weer het net zo'n gigantisch hoor, maar toch Nee, ik dacht dat hij verder verliezen zou eerlijk zijn. maar- hij woont naar achteren trouwens. Ja. Het is 6-12. Nog alle kans om het tweede bootje binnen te hebben. Gert-Allen van der Bos op een eilandafslag. Webboeten, Verdomme gaat aan. dezelfde kant. Zoals Sjouwer. En weg komt de drukker vol op de steen. Daar aan de andere kant. Oh, nog weer. Fjouwer om in je. Jouw Fjouwer. Dat is wat er onder de Telegraaf hing. Het. En Gert-Allen van der Bos. Maar het op een nij opslaan. En dan neemt de spanning in dit eerste alweer behoorlijk daar. Van Popta en Leijen naar Klier in het perk. Van der Bos aan de opslag. En hij mikt hem wegboeten. De strijd achter elkaar. Goeiedag, Cees. En het werd Westsize gelijk voor de derde keer. Het vorige botje, wie Exsize gelijk, toen mikte Gert-Allen van der Bos de bal boeten. Ja, En nu had hij 3 misses achter zijn namen staan in dit eerst. Een skinnersize als snier van de zinnen verdween. En hoe de drukker opzetten, nou laat de drukker echt volop. Want wordt het 4 om 1, dan Ja, dan zocht is ik het, het just erin, Jan. ja, nou is het gebeurd, Geert. Dan maar we op naar Dokkum, Op naar Dokkum en op naar de Rengers. op naar de Ringers. En dan wordt het Zuidbeer een mooie arm. Ja, dat record komt er. Dat komt er. Maar je gunt het hem hier. Hè? Ja, dat hier mooi is. En die gaat direct boeten. Nou, Jongens. 4 keer boeten. Jouw Achter elkaar. De efterstaan is 4 om 1. 4 om 1 voor het parcours van Swieten. Binnen je fan van Tierke Triemstra. Dan ga je nou een minnedaai. Ja, 3 keer op cycling is het kwijt. 3 keer op cycling kwijt. De eerste keer is het van Popta die het retourneert voor de keers. Ja. En de 2 andere keren is het een boetenslag van Gert-Allen van der Bos. Die het in dit eerst een skinnersize net verst hadden kind, maar 8 keer achter elkaar het perk mist. Ja, het is, hij is helemaal kwijt. Hij is helemaal kwijt. Nou, Oerian on Erwin nou maar, want hij is helemaal kwijt nou. Ja. En wat is dat, hè? Wat is dat? Ja, wat is dat? Dat hij Zucht dan... naar Gert-Allen van der Bos. Ja, hij overdenkt zijn zonden. Hij overdenkt zijn zonden. En dan Jimmy gedachten vooral naar bal zit. Dan denk ik, hoe is het mogelijk? Ja, Hoe is het mogelijk? het is een kopietje van Bolzert hoor. Ja. Nog maar 10 dagen alleen. Ja. Als het vast zijn, dan is het toch met de radio. Moest dan de stream het interview dan meteen? Als het vast zijn, Dat is wel, ja. Ja. Sorry, het is Nou, de laatste keertjes. Gaat hij erop? Zo.
En ik keer het lang en breed, maar hij wat weg. Ja, hij moet weg. Dat is een goede hier in dit perk. Ja, alles boeten. Het is... er staan nog 6 zitbandjes in oer, maar het is gewoon... Ja, maar het is te min. Het is te min. Gert-Anne van der Bos. Dit is wel goed. Komt bij Teerkop op boven en die leidt hem weer op. Nou. Oké. Ja. Moet Tweede verloren. keer. Ja, Ja, moet houden. ja, Dat is wat je jezelf maar inpraten moet. Dat liep het mij wel. ja. Ze hebben in wereld maar 8 punten minder. Maar ze steeds wel maar 4 miljoen achter. Ze hebben dat is correct, ja. Ja, 8 punten minder. Ja. Pieter Jan Leijnaar voor de eerste keer. Looit daar in het midden van het veld. Maar Van Swieten in de buurt van dat blokje. Vierwomien Skinner 2. Pieter Jan Leijnaar achterin naar Erwin Sielstra. Nou rekkert hij eindelijk eens in. Niet lekker trosseert. Ja, dat doet hij. Wat dan? Het verlies laat ik net aan Erwin afteken. Het is Gert-Anne. Het is Gert-Anne die de beslissende factor is. Hè? Ja, natuurlijk. Als ze hier nou uit ontsnappen, nou dan... Dan is het een Houdini-act. ja. Menno Verswieten voor de tweede keer die nog wat lietser is. Achterin naar Erwin. Dan lekker die bal weg, prima. Ja, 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 ja. Het kinderboel wordt opfleuren. Terwijl lekker erover hinnen. Ze kennen voor jou het waar voor de toer van de Bos nou. Beide keertsen pakt. Menno Verswieten weer onder de opslag. Alle keertsen het veld uit. Teken rekken, ja. Kan het rekken, maar goed Erwin Sielstra die rekt hem al. Ik zal uit weer een keert. En weten we dat er dadelijk weer opslaan weer moet. Ja. Dus, Ik hang het maar even ja. als een donderwolk boven dit verhaal. Maar ja, goed. Maar eerst is het Pieter Jan Leijnaar die de tweede opslag verzorgt je mij namens Simpetour. We hebben geleerd dat je nooit zegt. Bij Cezen nooit. 4 miljoen is het in het vader van Verswieten. 4-12 voor Van der Bos. 1 keer Leijnaar aan de opslag. Plat voor in het teken. Die skept hem aardig trouwens. Dan kan hij dan nog weer retourneerd worden terug. Ja, dat doet hij goed. Weer op de boven. Gabriel van Popta en zal lezen er tamelijk. Mag ik het zeggen? Beskieren keert? Ja. Dus, die laatste dat is een dropje. Maar goed, hij moet de heren verteerd. En, Ja. Zijn wat bedoggen. ja. Gert-Anne de eerste keer opslaan. Ja. Ja, om het vertrouwen te Jan en Erwin dat die zorgt waar naar voren komt. Ja. Ja, dat is de bedoeling. Maar dan mag hij wel in, hè? Hij maakt wel niet. Ja, want dan is het... want ja, dit is ik een hele liedje keer. Alle 2 ben Ja, ze zijn allebei lied. Ja. staat niks. Nou, Gert-Anne van der Bos. Kist het nog rekken hier in Minnetskeer voor die Petour. Nou, maar tisse keer pakt worden. Dat doet hij net. Nee, pak Dat niet. is Van Papta die Ja. het forceert. Van Papta is Heel goed. oer en oerdegelijk. Ja. Maakt het die keerst eigenlijk een foutloze partij. Ja. Het is fjouwer gelijk. De tweede keer.
Wut opslaan, toch Erwin Sielstra. Hij is justisch grutter als die oren, maar ja. Hij zul je wel komen, Geert. Ja, dat denk ik maar een boogje. Ja. Wat wordt achteruit. Ja, ja. Ja, het Zou je record sjouwen? wordt je net brutsen. Dat is duidelijk. We moeten nog even wachten. Wij denken dat het feestje Roenomteken nog eventjes uitsteld weer mat. En Dokkum. Sneun is het Dokkum, Snijn is het in Ljout de Rengerspartij. Vrije formatie. En ook wij denken dat het net in Dokkum gebeuren zal, dan zal het wel in Dokkum gebeuren. Zou je het meeste? Ja, ze gaat het meestal, ja. Nou, op het eer. 4 om 1, 6 fjouwer. En Erwin Sielstra onder de opslag. Ja hoor, weg is hij. 6 fjouwer. En dan is het op een nij van Popta die de beslissende slag slaat. Ja. En dat had hij de hele tijd dienen. Ja, nou, je moet er reëel wezen, maar ik moet zeggen, zak kun je het net winnen. Zak is het net winnen, Nee, absoluut dat is niet. duidelijk. En, Of ben je Nassan supporter en ik vind het Nas zo mooi, het kon net. nee, dat zie je het, Ze ziet hem zo vers als een hoes. het eerste bordje wordt pakt, maar een zitbal van Van der Bos. Dan denk je van oké, ze zetten toch werd bleur binnen in die eerste partij. Dan gaat het op 6 gelijk mis voor het parcours van Van der Bos. Als Van Popta retour keert, pakt, dan pakt Van Popta op 6 het eerst maar een boppenslag. Dan is het Van Popta die op 6 fjouwer de keerts pakt. En zo is de man uit Lollum tamelijk beslissend voor... Ja, en dan binnen nog kansen. Ja. En dan, ik ga het aan, het wakker op 6 gelijk eruit. En dan komt ze op 4 winnen. ja, Ja, en dan qua cijfers, alle boeten. En Erwin Ingen Tolver zijn hier er net in uit. Zijn hier ontzettend dik. Menno net in eruit, Pieter Jan er net in uit. Nou, Gabe, Truijenboppen, Pieter Ingenboppen en Teker Ingenboppen en Erwin Fjouwer. Maar het weer te min. En als 10 punten niks juist, nou, dat is 48, 50. 50 om 16, 20, 32 om 38. Om 28, ja 28 punten. Er zit 12 punten verschil. Dat is ja. net, Dat is net een enorm nee, verschil. helemaal niet. Maar wel Nee. op beslissende momenten. Ja. Ze pakken wel punten, maar geen eerste. En dan je het speelt je om 3 keer op 6 gelijk het eerst verspillen. Ja, dan kiest het net winnen. Dat Nee. bestaat net. Wij ervaren dit machinaal hier inmiddels keer als een anticlimax, denk ik toch. Want de verwachtingswieren zeker naar die eerste partij. In Die ze Heeg. maar 4 van in de 6-12 is de winnaar van het sterke parcours van Bergsma. Die in Heeg. Maar die ben net inlost vooralsnog. En dus, maar we constateren dat het feestje van Reinder en Frey en al die oren die het om het parcours heen staan nog even uitgesteld wordt. Sneun is het trommelkolotje. Ja, dan staan Van der Bos in het dat Sinterklaas. Ja, en noem eens zomaar een acht teken die keert met Jesse Steenstra en René de Haan. En die maakt je direct en Gert Anne, Reese Pieter en Hendrik Koolstra. Nou ja, en zo'n nacht, dat had nog een omkoop gewinnen. Nou, dat is een 4 side, dat maakt net zo'n probleem weer. Dus die dat wint, dan binnen punten direct. En ja, voor mij helpt het in Dokkum, maar ik zie je graag wel. Hè? Dus het hier mooi west. Ja, Maar ja, dan aan de andere kant, dan is die man misschien weer waarom uit Leiden. En nou, dan maakt het de familie toch weer misschien ik blij. En dat het goed gaat met Reinder is misschien wel de eerste boppenslag. Ja. Dus, zo mag je het dan ook maar weer zien, maar het relativeren. En dat zult ik zeker doen. En, maar nou de verwachtingen wie een Heeg naar de eerste omloop. En, nou, zie je in de laatste tijd net zo volle moeite met het doel van verzwieten. Maar deze jongen wie een Joert, nou, wie een hartstikke goed. Foutloos. En kan die dat straks ik weer volhouden in de finale? Ja, dat weet je nooit. Nee, Ik ben een dat hele weet je hoge nooit. partij worden. Dus Ja. afwachten. Maar ja, goed, had het 4 keer onderwijs geweest, maar een bosje blom van Piet. Nou, dit is de eerste keer. Ja, dit is de eerste keer. Dus
En misschien denkt iets van de PC. Nou, het is Ja, een hele wij mooie. zullen terug toch de feesttent in Amstel, bier, reclame, teken, sympaatziekje naar de kleikamer. Ja, het is toch een beetje een anticlimax van deze dag. Dat moeten we rustig constateren. Nou ja, wij zullen zien of we nog een reactie krijgen. Dat wordt een hele tour trouwens, want het is je logistiek net eenvoudig. Ik ga zien dat collega Roelof de Vries voor de radio een interview maken had. Die zullen wij op internet plaatsen en dan krijgen we de reactie van Teerkerk. Die nou het veld git even zien. Ja, richting Kleikamer, daar is hij. En dan stel ik voor je hem nog een keer te vertellen wat de opzet weer van deze dag. Namelijk dat wij Teerke Triemstra volgen in zijn gang naar het eerste plakje in het eeuwig klassement. Wij constateren dat hij dat net helle had. Het Keertsen hier gaat terug. De hele finale, de hele finale, die gaat tussen Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra, Hans Wassenaar en Johannes van der Veen, Jarre Lars van Been en Kevin Jerry Hiemstra. En dan nog de finale, waarin Menno van Switten, Gabel van Papta en Pieter Jan Leijenaar het opnemen zult in de winnaar van de partij die nou losgaat. Dat volgen we allemaal al je net meer live op internet. Wij verwijzen hem wel naar dat medium als het gaat om de uitslag en de reacties, want die komen dan zo gauw mogelijk. Van nou, bedankt voor het zien. Jan, bedankt voor die bijdragen. Het wie weer een genoegen en waar wit ons sneun en wij zullen u berieden hoe we nou weer mediaal uitpakken moeten. Het valt al hier in het programma Sneun in Friesland. Ik zou zeggen, ik zoek alle mogelijkheden om dat weer te volgen. En dat geldt ik voor de partij in Ljout, de Rengerspartij. Want daar ben we dan uiteraard bij. Voor nou, dank voor het zien, dank voor de belangstelling. En graag een oren keer. Dag. Ja, die. Nou, hartstikke aardig. Mooi. Ja. Nou, doen we later, hè? Ja, die is mooi. Oké. Bij de vrouw die ik het nog met door, zo is de zon oproepen. Dat is waarom nog. Door gedeelde dingen